Nederland om 2 uur oranje is later dan ik ons gewend bent. Ja, die wedstrijd dat duurde een beetje, maar we zijn er uiteindelijk toch met René van der Grijp die iets probeert te verwijderen. Dus gelukkig bij deze Johan Derksen, Thijs van der Brink en Jan van Hals, dames en heren. Het park waar je in de kwartfinale staat van een WK. Het had nog erger gekund als Japan erin gestaan had. Ja, die vind je nog erger? Nou, Paraguay heeft nog een paar voetballers. En Japan, dat zijn 11 robotten. Ja. Die worden opgedraaid en die worden losgelaten. En die lopen 1,5 uur als een kip zonder kop over het veld, doen hun uiterste beste, zijn topfit. Maar hebben niet 1 virtuoos moment gehad. Maar Honda is dan een uitzondering? Nou, Honda is een hele aardige voetballer. En die steekt met kop en schouders erbovenuit. En dan moet hij wel ondersteuning krijgen. Dus vandaag stond die jongen die moet hier moedeloos van worden. Die is namelijk zo snel gegroeid. Ja. Die is absoluut de verdette van het team. Ik heb een beetje het idee dat jij teleurgesteld bent, maar had je er van tevoren iets van verwacht dan? Nee, maar serieus. Ik had er totaal niets van verwacht van die wedstrijd. Maar we zitten in de 8e finales van het WK, René. En nu gaat het allemaal. Ja, jammer dan. Maar ik bedoel, het was zo slecht dat het enige wat Frank Snoeks kon zeggen is dat de voorstopper van Paraguay bij Brugge gespeeld heb. Maar dat heeft hij maar 1 keer gezegd. Nee, dat heeft hij 8 keer gezegd. Oh, ja. Ja, wat moet je ermee? Ja. Nee, maar als je dan, als je niks meer, ik bedoel, ja. Ik ging echt kijken, van nou, dit is een mooie voorwedstrijd voor vanavond. Ja? Ja. Nee. Nee, maar een voorwedstrijdje, voorwedstrijdje. En dat verloedert, dat stelt niks meer voor. We zitten met z'n allen al uren te gluren naar hele oninteressante voetbalwedstrijden die het aanzien niet waard is, maar het is een WK en we zijn liefhebber, dus we kijken tegen heug en meug in. En Blatter, die is met randzaken bezig en die is alleen maar met geld verdienen bezig. Wat zou hij moeten doen dan? Blatter, die zou eens mensen in moeten huren die een goed technisch plan maken, waardoor vanaf de jeugdopleiding weer helemaal op nieuwe poten komt, dat je weer creatieve spelers produceert in plaats van robotten. Want er is haast geen speler die eens creatiefs kan. Er is geen speler met een individuele actie. Als je een individuele actie in de benen hebt, je kunt iemand voorbij, dan ben je multimiljonair in 1 klap. En dan hebben we als Nederland nog niet te klagen. Maar Japan, en zo hebben we in die voorronde meer elftallen gezien, die hebben gewoon 11 werkertjes die eigenlijk helemaal niks bijzonders kunnen. 2 WK's geleden, toen waren er nog 24 ploegen. Nu zijn er weer 8 ploegen bijgekomen om maar meer wedstrijden te spelen. Dat is te veel. Dan kies je meer voor kwantiteit dan voor kwaliteit. Ja, want het zijn toch vooral de landen zelf die dat voetbaltalent moeten stimuleren. Dan kan je Blatter toch niet eens geven. Jawel, de FIFA, daar moet het klopt het hart van het voetbal geweten zitten. En Blatter die moet dat stimuleren en die moet goede mensen aantrekken. Maar Blatter is een type die wil geen sterke personalities om zich heen. Mm. Kijk, mensen als Beckenbauer en Cruijff, die gaan niet met Blatter zitten, want die haten die man. Want Blatters wil is wet. En die heeft maar 1 ding. Ik wil eraan verdienen. Meer wedstrijden, meer tv-inkomsten. En niet kijken of je de consument er een plezier mee doet. Maar Jan, het heeft ook een beetje met de tactiek te maken die coaches erop nahouden. Ja, natuurlijk. Dat wou ik net zeggen. Ja, natuurlijk. Daar moet je het ook over hebben. Ja. Het is natuurlijk een schande dat een land als Italië tegen de lammende blinden met 1 spits speelt. Ja. Het is een schande dat Brazilië met 3 verdedigende middenvelden speelt. Nou, spelen met een blok van 6, zegt Bert. Hey, de enige die aardig vooruit spelen met Schweinsteiger en met Özil en met Müller, en dat zijn die Duitsers. Die spelen aardig vooruit. En daar gaan we dan allemaal beweging volop. Daarom waardeer ik die slagerzanger op de bank zo. Maar ook wij, hè? Wij spelen ook voor de gezelligheid voorin met 4 middenvelders. Hè? Met Van Persie, met Sneijder, met Van der Vaart en met Kuyt. Die spelen alle 4 op de middenveld normaal gesproken. Hè? Nee, wij hebben lekker weer aanvallers erin staan. Ik bedoel, als Bert van Marwijk, hè, wij zeggen allemaal, als hij de Jong vervangt voor Van der Vaart, 100% dat je beter voor krijgt. Nou, ik denk dat het nou, in zijn slaap komt het nog niet op bij Nee, Bert. Dat gaat niet gebeuren, nee. Dat gaat niet gebeuren. Nee, maar wat ze doen, de coaches willen niet meer verliezen. En die hebben een strategisch schaakspel uitgedokkerd. Ja. En dat schaakspel, dat wordt over de ruggen van de tv-kijkers uitgeprobeerd. Ja. Als we maar niet verliezen. Maar daar kan Blatter dus toch niks aan doen? Jawel, Blatter kan natuurlijk Blatter kan een heel plan opstellen. Mensen opvoeden, niet leuk doen. Nee, dat kan toch niet? Nee. Blatter kan toch niet zeggen, jullie moeten aantrekkelijk zijn. Blatter moet het initiatief nemen. Moet alle coaches die deelnemen aan een WK voor de WK bij elkaar roepen. En nou gaan jullie aanvallen. Nee. Dan heb je de 2 die ja. Ja, maar dat zeg jij nou. Allebei lak in hun haar, zouden daar aan liggen. Ja, maar vertel tegen mij dan, joh. Nee, dit schiet niet op. Blatter moet die coaches bij elkaar roepen en ze duidelijk maken. Voetbal is amusement. Jullie vermoorden het voetbal. Ja. Want als we zo doorgaan, dan is de volgende WK het stadion halfvol. En is er geen tv-maatschappij die nog het grote geld erover heeft. Wij kunnen het voetbal redden, maar jullie moet je dan kwetsbaar opstellen. En dan zeggen die coaches zeer terecht, maar wij mogen niet verliezen. Want als we verliezen, worden we ontslagen. Dus ook bij de voetbalbonden liggen weer verantwoordelijkheden. Als we nu deze elftallen gehad hadden,
voetballen zonder coaches. En Blatter had voor de wedstrijd gezegd in de kleedkamer, jongens, hartstikke veel succes. Had je leukere wedstrijden gezien? Ja. Prachtige wedstrijden gezien. Ja, maar die coaches, die hebben de handrem erop gezet, ja. En het was niet om aan te zien. Ja, maar dat is pure lachfeit. We hebben een voorbeeldje. Onze regisseurs mochten een half jaar geleden voor de KNVB even zo'n proefwedstrijd doen. Nou, zo ziet het eruit. Als je een bal op de doellijn, boven de doellijn hangt, dan kun je het zien. Nou, meer is het niet. Dus je hangt zo'n ding op, zo'n klein cameraatje en je ziet het meteen. Dus nou heb je 3, 4, 5 seconden nodig om het te controleren of je er overheen is geweest of niet. En dan ben je klaar. Maar als je mag geloven dat de verhalen van Blatter kloppen, dan denk je dat het er nooit meer gaat komen. Maar het grappige is dat hij nu al kan draaien. Want nu voelt hij opeens aan. Ja, maar hij moet opnieuw herkozen worden. Dus deze strijd durft hij niet aan, want de kranten stonden er vol van. Iedere tv-zender had het. Ja. En alleen de FIFA-site, daar hebben ze het afgehaald. Hoe hypocriet kun je zijn? Ja. Weet je nog wel die verkiezing toen hij aangesteld werd? Heb je dat gezien? Ja, dat hij viel. Dat hij gevallen ja, is. Ja, daar kan ik geen genoeg van krijgen. Nee, daarom... Ik wil een keer of 5 keer laten zien. Nee, vanaf nu, als Blatter aan het woord komt, dan... laten we het weer even zien. Want ja, maar is... helaas staat hij iedere keer weer op, hè? Ja. Ja, daarna gaat hij ook nog... Ja, nee, de komende weken alleen nog maar Blatter als hij aan het woord komt om even dit moment... Dit is het mooiste, dat hij ook nog die... Johnson, hij heet die, Johansson, die pakt hij nog even bij. Maar hij gaat nu draaien en uiteindelijk gaat het nu wel gebeuren. Ja, denk je ook niet? Ja, maar dan word je toch nog ongeloofwaardiger. Ik bedoel, de man is dat er helemaal niet op uit. Die is toch helemaal niet uit om geloofwaardig te zijn. De man is maar op één ding uit, te mogen blijven zitten. En dat wil hij nog 4 jaar gaan doen. Op zijn leeftijd, Jan, die wil alleen maar profiteren van dat mooie leven. En na hem de zondvloed, joh, zou hem een worst zijn. Ik heb het over de voorbeeldfunctie, hè? Dat het anders moet, dat het allemaal beter moet. Nou is er toch een verontruste kijker, Ed Gravé uit Urmond, die een beetje verslag is naar aanleiding van gisteren. Die zegt, meer dan eens heeft u gezegd dat profvoetballers voor onze jeugd een voorbeeldfunctie hebben. Heeft u enig idee hoeveel jongeren er gisteren naar VU Oranje hebben gekeken, terwijl de discussie met Hans van Breukelen ontaarde in een ordinaire scheldpartij? Is dat het goede voorbeeld? Verbeter de wereld en begin bij jezelf, Johan. Ja. Ja, ja, ja. Ja. Ik vind niet dat ik een voorbeeldfunctie heb. Ik zit hier als journalist en ik geef... Nee, ik geef mijn mening. Maar een voetballer die aanbeden wordt door miljoenen jongetjes... die heeft wel een voorbeeldfunctie. Maar ik ben een eenvoudige journalist en ik zou mezelf overschatten... als ik mezelf een voorbeeldfunctie toedichtte. En kijk, Hans en ik hebben verder geen problemen, maar Hans zat... met een soort probleem uit het verleden. En die vond dat hij onrechtvaardig ooit door mij behandeld was. En ik wist niet waar hij het over had. Ja, het liep een beetje uit de hand toen hij over jouw haar begon... en jij hem een schelen begon te noemen enzovoort. Oh, nee. Dat was niet zo handig. Nee. Kijk, jij moet altijd... Ik heb erbij gezeten. Jawel, maar hij maakt een opmerking dat ik het waarschijnlijk allemaal niet goed hoor... vanwege mijn lange haar. Dan denk ik, mijn mening, mijn argumenten en wie ik ben en wat ik zeg... heeft niets te maken met mijn haardracht. Toen heb ik tegen hem gezegd, ik maak ook geen opmerkingen dat jij een andere mening hebt of dat je een bril op hebt dat dan iedereen scheel is. Ik vind dat ongepast. Of ik nou mijn haar kort heb of lang, mijn mening, daar zit ik hier voor. En het is ongeveer een 50er jaren mentaliteit om daar opmerkingen over te maken. Ik dacht dat we daar wel klaar mee waren in Nederland. Hoe iemand zijn haren heeft, zeg. Ja, waar gaat het over? Jij hebt het er ook wel eens over die hele grote ogen van Wiljan Vloet. Daar maak je ook allemaal grappen over. Dan krijg je dat toch ook? Ja, maar Wiljan Vloet die staat inderdaad altijd met grote paniekerige ogen in de camera. En dat mag dan weer wel. In de camera te kijken en dan stoppen ze een euro in zijn kont... en dan blijft hij een half uur praten. En ja, dat vind ik grappig. Avond 29 juni in het jaar 2010. De late uitvoering van VU Oranje vanuit de Koerhuis in Den Haag Scheveningen. Vandaag met Johan Derksen, René van der Grijp, Jan van Halsten en Erik Dijkstra. Een beetje bang toch? Ja, gooien. 5000 lange kilometers. De dood of de gladiolen. Wat dramatisch. Ik moet je er even uitknippen hoor. Ja. Hier krijgen we problemen mee, dat is wel duidelijk. Ja. Marianne Thieme hangt op de telefoon. Ik zou net zeggen, Marianne Thieme is nu onderweg in de auto hier naartoe, hoor. Ik hoop niet dat dit een slecht voorteken is, uiteraard. Niet in de auto, maar op de fiets waarschijnlijk, want dat mag ook weer niet natuurlijk. Maar het is niet best natuurlijk wat daar gebeurt. Ja. Ja, jullie hebben die duiven geregeld. Hallo. Ja, maar wie gooit er nou met één hand een duif de lucht in? Dat moet je met liefde. Hoezo moet dat met twee handen? Dan moet je, hier, jullie, moet je jullie. Hier, van... je gooit het weg alsof je... Die duif die zit al 2 weken in zo'n hokje. Ja, je bent er niet aan het bowlen of zo, man. Je gooit dat ding weg alsof je een bal weggooit of zo. Het is echt verschrikkelijk wat hier gebeurt. Ik zie dat Johan
Je stemmen zitten knikken. Nee, of, maar ik ben aan mijn 136e uitzending bezig. Ik vind het wel lekker als iemand even komt. En wat gaat gek. Ja. Ja. We hebben de rel nodig, René. Je hebt het gehoord. Nee, dat was stijloos wat Van Persie daar deed. En buiten dat heeft hij daar nu helemaal geen... Dat moet hij niet doen. Hij moet eerst goed gaan spelen. Hij heeft helemaal geen stem nu, weet je. Ik bedoel, die Sneijder die lacht er alleen maar om, hoor, dat hij dat gezegd heeft. Nou, daar ben je ook van de rellen natuurlijk. En jij zoekt altijd een beetje. Altijd een beetje stoken, altijd een beetje zuigen. Dat ja, nee, jullie gelukkig niet in dit programma. Nee, wij proberen objectieve journalistiek te drijven. Dus, jongen. Ja, nee, objectieve journalistiek en niet anders dan dat. Ja, en dat er iets gebeurd is op zijn tijd natuurlijk wel aardig. Want anders lul je die tijd ook niet vol natuurlijk. Ja, dat geven we ook eerlijk toe. Jup Holland, jup. Ja, zo zeg jij het steeds. Oh, Jezus, ja. Schaamteloos werkelijk. Ja, wat schaamteloos. Nou. Jongen, we zitten bij de commerciële televisie. Nou, nee, maar ik had toch liever dat jij met zo'n oranje t-shirt van Jupiler aan gezeten en dan met die bloes van de cowboy over hem tegen lopen. Ja. Oh, er zijn de directie van Jupiler is in de zaal. Hoor. Ja, die zijn er blij mee inderdaad. Ik vind het ja. Nadeel van hun programma, de hele grachtengordel, als een van die redactie dit maakt, dan loopt de hele grachtengordel een looppas daar naar het programma toe, want iedereen komt daar kwijlend binnen, je telt pas mee als je dat in het programma komt. Het is een uitstekend programma, en ik heb me ook wel eens laten verleiden, want je wil niet vervelend zijn, maar wij hebben ook altijd gasten nodig. Toen had ik eens een keer een hele drukke dag, kan ik me herinneren. En toen deze een beroep op mij. Ja, meneer Derksen, kom nou, want we hebben zo'n leuk dit en zo. Ik zeg, nou, oké. Dus ik door de file naar Amsterdam. En dat is een verschrikking, want je moet er altijd om 7 uur zijn. En ik ben bij de middenweg, bij waar Ajax vroeger zat. En een juffrouw van het programma belde. Ze zegt, uw onderwerp is geskipt, u kunt weer naar huis. Ik zeg, dat is prima, maar wil je mij dan nooit meer bellen? En als je daar komt, dan sta je namelijk 4 uur in de file voor 6 minuten tv. En zo graag hoef ik nou ook weer niet op de tv. Hè? Want we hebben uren zat om te lullen hier. Hè? Ja. Maar dan zit er tegenover je een tweede rangs filmster. Die gaan zich er ook mee bemoeien. En, of een tafelheer. En daarna 6 minuten sta je weer buiten. En dan kun je weer de file in. En wat ik ook vind, ik vind Matthijs van Nieuwkerk... Dit is een verbreukelijkje wat je nu hebt. Hè? Het zit een beetje dwars. Maar ga door. Ja, alleen mijn zeer is niet 20 jaar oud. Nee. Maar een week of 3. Maar... Matthijs van Nieuwkerk vind ik een uitstekende presentator, maar zijn rol van de grote ster, die stuit me een beetje tegen de borst. Hij moet iedere avond een tafel gasten hebben, maar Matthijs voelt zich te groot om ook als gast een keer bij een ander aan te schuiven. Je weet hoe het werkt. Als wij John de Mol aan tafel willen, dan moeten wij als tegenprestatie in een of ander weggooiprogramma om 12 uur op zaterdagochtend leuk gaan staan te doen met z'n drieën. Weet je wel? Wij worden niet zo uitgenodigd, hoor ik al. Zo wissel je een beetje uit. En wie is dan Matthijs van Nieuwkerk dat hij nergens aanschuift en dat wij slaan bij hem. Ik ben hier toch nu, Johan? Ja, daar zijn we ook heel blij mee. Maar Matthijs van Nieuwkerk is toch niet onze lieve heer die niet even hier aan kan schuiven terwijl wij in looppas daar naartoe moeten. Dus ik ga niet meer voor 6 minuten. Ik heb gezegd, als jullie een media-uitzending met Glaans heen geweest, 3 kwartier, dan word je serieus genomen. Maar ik ben dus niet afgeserveerd te worden door mevrouw Halena Rijnen, of heet ze of zo? Dat Halina, meisje met... Halina Rijnen. Ja, die gaat er ook mee zitten praten over voetballen, denk ik. Ja, probeer eerst eens 3 woorden een film achter elkaar foutloos te zeggen. dit moest je even kwijt, geloof ik, hè? Ja. Ja, dat zat even dwars, nou, dit, hè? Ik ben kwijt. Ja. We kunnen weer verder. Beste Jan, kun je wat vaker aanschuiven bij VI? Hier ben je veel losser bij dan bij andere programma's en zeg je wel zinnige dingen. Robert Wijmans in Utrecht. Ja. Vind je mooi, hè? Vind je mooi, hè? Nee, maar het was mij ook opgevallen. Ja, nee, maar ik voel me zo lekker bij Johan. Ik denk dat dat aan ligt. Nee, maar je hebt natuurlijk in verschillende programma's gezeten. Wat heeft jouw voorkeur dan eigenlijk? Een beetje ouwe hoer of een toch een meer strakker analyseren? Nou, maakt mij niet zoveel uit. Maar ik vind echt praten puur over voetbal vind ik wel leuk. Met dat apparaatje en dan een beetje... En dan daar ook reacties op krijgen. Het laatste zat ik bij NOS Sportzomer. Had ik analyse over het middenveld. En ik merkte toch wel dat er wel reacties kwamen uit de selectie van het Nederlands zelf. Meen je dat? Zijn ze daar gevoelig voor? Ja, ja, ja. Maar we maken programma's voor het publiek en niet voor die paar spelers, hè? Nee, daarom. Dus het gaat me ook het een oor in en het ander uit. En het wil ook niet zeggen dat wat ik daar vertel, dat dat ook de waarheid is. Ik bedoel, dat is mijn mening over een spelsituatie. Het gaat maar over voetbal. We hebben dat ligt er ook puur aan. Ik ben gek van de Nederlandse competitie. Ik merk gewoon als ik het WK zo vol in het WK zit... Helemaal als het ten einde komt, dan denk ik, ik heb eigenlijk wel weer zin om gewoon naar Willem II NAC te kijken. Meen je dat echt? Ja. Jezus, ja. Jong, heb je slecht huwelijk of zo? Godverdomme. Het is echt zo. Ik vind echt elke... Nee, maar mensen vragen mij wel eens, want ik kijk... Willem II NAC? Ik zie daar alle wedstrijden.
Dan zie je op 6 schermen te kijken in alle wedstrijden. Ik zie elke wedstrijd zie ik wat leuks. Wat zeg je? Wat een feest, verschrikkelijk. Jan, weet je wat ik niet begrijp? En jij kunt daar antwoord op geven, want jij bent in Zuid-Afrika geweest. Maar ik las in VI, iemand van Duren die we net in beeld zagen, die maakte een dagboek. En daar vertelde hij dat bij het programma van Jack van Gelder, Jack van Gelder tegen iedere gast zegt, jullie moeten niet bij die DSNGN gaan zitten. Oh ja? Dat heeft hij tegen jou niet gedaan? Tegen mij niet gezegd, nee. Dat vind ik heel vreemd, want wij zijn helemaal geen concurrenten. Ze zijn veel groter en dat halen wij nooit in. En die ambitie hebben we niet eens. Zijn verschillende programma's. En Jan vertelde dat Dikkie Advocaat, die ligt nu manisch depressief in bed, hè? Nee. Ze hebben 7 uur in een bus door het Krugerpark naar een olifant gezocht. Niet gevonden. Gewoon 7 uur in zo'n bus gezeten. Dikkie op zijn tenen gestaan, kon hij net over de reling heen kijken. 7 uur lang, hè? Jawel, nee. Geen olifant gezien. Nee, maar Dick vond het geen probleem, want hij hoefde zijn eigen strippenkaart niet in te leveren. Oké. Nee, Blatter is de baas. Ja. Alles wat er verkocht wordt, moet meneer Blatter aan verdienen met zijn organisatie. Aanstelling toen onderuit ging. Dat was die man die wel eens van het trappeltje valt. Ik wil hem nog een keer laten zien. Ja, is dat ja, misschien als we geluk hebben, staat hij deze keer niet op. Ja, nee, daar kunnen we niet genoeg van krijgen. Ja hoor, gaat hij weer. Ja, daar kunnen wij absoluut geen genoeg van krijgen. Sepp Blatter, maar ongeliefde straft ogenblik. Het Gené bingo is ook uit, hoor. Hij heeft net zo lang lopen zeuren bij de fabrikant, toen ze er ook een van Wilfred gemaakt hebben. Ja, er schijnt er ook een van René in de omloop te zijn, dus wat dat betreft... Als het ja, maar die is alleen voor volwassenen. Oh. 30 in het jaar 2010. De eerste rustdag op het WK, maar hier wordt zeker niet gerust in het Koerhaus in Den Haag Scheveningen. Want wij gaan gewoon door met onze uitzending. Straks ook om 20:20, nu ook tot de klok van nou pakken beter 7:15 met Johan Derksen, René van der Gijp, Gerald Vanenburg en Tom Boot. Wij waren nogal gek, Tom, van dexedrine. Dat waren pilletjes die ook bejaarden kregen om de laatste dagen een beetje vrolijk... Nee, je werd er vrolijk van. Het was een antidepressiva, maar ook je vermoeidheidsgrens werd verlegd. En wij hadden om 2:30 allemaal zulke ogen in de kop. We schopten op alles wat bewoog. Maar Frans Derks die hield van mannelijk voetballen. Dus alles was toegestaan in die jaren. En je hoefde nooit te plassen, want dopingcontrole was er niet. Maar als je semi-prof was en de hele week moest werken... en dan in de namiddag moest trainen, je moest tegen René van der Kerkhof... en er zaten 10.000 mensen op de tribune, waar je niet voor lol staan, hè? Klopt. Ja. Maar wat zie je ervan als je dat hoort? Ja, ik denk niet eens wat je nu noemt dat het op de dopinglijst staat. Er is verder niks aan de hand. Jawel, ik zit bij de Wekerine. Ja. Nou, wat ik ervan denk is, hoe kom je eraan? Heb je het zelf gedaan of heeft de dokter je eraan gedaan? Nee. Dat is een mooi verhaal, maar ik... Ja, vertel het maar gewoon, Johan. Ja, gooi hem eruit. Ze zijn er nu toch. Ik ga ervoor zitten. Ja. Ik was toen met een juffrouw en die zat in het bejaardenhuis. En die moest dan, als er een bejaarde overleed en die werd op de been gehouden met die... Met die pilletjes moest ze die medicijnkast vernietigen. Maar dan deed ze de pilletjes in de zak. En als ze dan nachtdienst had, dan nam ze zelf zo'n pilletje. En dan moest ik 's ochtends om 7:00 mijn bed uit om naar mijn werk te gaan. Dan kwam zij thuis en Tom, ik kan je vertellen, dat waren gouden tijden. Dan had ik nog allerlei plichtplegingen te doen. Hè? Want ik zeg altijd tegen meneer Schouder in 1962, waar ik nou weer getrouwd ben, de pillen uit het bejaardentehuis zijn hier al jaren zoek, hè, schat? Maar goed. Daar loop je dan zo tegenaan en ik werkte toen bij een platenmaatschappij in Haarlem en daar hadden we een band en die hadden een zanger die had studiovrees. Die zong hier live de long uit zijn lijf, maar er ging een lampje branden, nu moet je zingen. En dan sloeg hij op tilt, maar die studio's huur je per uur. En dan belde meneer Kelleman de directeur op 's middags. Die zei, hoeveel nummers zijn er al opgenomen? Dan zei ik, nog niks meneer Kelleman, want Guus is nog niet dronken. Als u wat anders wil doen, moet u groter doen. En dan kreeg je op je kloten, ik zei, Guus, ik heb pillen uit het bejaardentehuis. En hij zei, kom op met die pillen. 3 gegeven, Tom, Mick Jagger. 3 top 10 hits. Maar toen degradeerden wij met Haarlem uit de Eredivisie. En ik had die ervaringen met die band. En Joes wilde in 1 jaar weer terug. En ik zeg tegen die jongens van, ja, ik heb pillen uit het bejaardentehuis. Nou, we waren in 1 jaar terug, maar niet door de trainingen van Joes. Hey, trouwens, die Green, wat een goede foto dit, hè? Die is er niet helemaal overheen gekomen, heb ik de indruk. Die denkt nog steeds aan die bal. Het is niet te hopen dat hij hetzelfde karakter heeft als Hans van Breukelen, anders staat hij dadelijk op de Tower Bridge. 180 meter naar beneden. Dat geeft een klap, hoor. En Ronaldo wordt vervolgd waarschijnlijk, hè, voor de spugende beweging. Ja? Richting de cameraman. Ik vond het niet echt zo erg, jij? Nou, dat was niet nodig. Nee, maar het was ook, ja, een uiting van onvrede.
Maar hij spuugt hem niet in zijn gezicht, neem ik aan, toch? Nee, hij spuugt hem op de richting zijn voeten. Langs. Ja. De krant er allemaal vol van, hè? Spanje. Ja. Spaanse krant, El País. Maar ook de Belgische daar. Ja, dat zeggen de Portugezen. Bij één enkele tegengoal en we gaan naar huis. En die is bij het spel ook. Ze vinden niet eens zo, dat ze het zo slecht gedaan hebben. Die Querios die zegt ook van, we mogen trots zijn zoals we het gedaan hebben. Ja. En de spelers van Portugal zeggen, ja, Cristiano is en blijft de beste speler ter wereld. Nee. Dat heeft hij deze VK al bewezen dat hij dat niet is, hè? En in België hebben ze gezegd dat mensen die 4 wedstrijden van het Nederlands elftal hebben gekeken, helemaal van begin tot einde, dat die medaille verdienen, staat hier in de Volkskrant. Daar zit wel iets in, hoor. Ja. Ja. Een medaille verdient voor moed en zelfopoffering. Ja, dat is zo leuk dat wij willen, alle trainers willen wij terechtstellen, omdat ze zo verschrikkelijk saai voetbal spelen, alleen Betje speelt bijna altijd. Toch? Die verdient de hoofdprijs, die krijgt de beker dadelijk. De saaiste ploeg van het toernooi. Nou is onze gewaardeerde collega Hansie. Hij staat in de VI van deze week. Hansie, kijk cijfer kanon. Ja, Hansie, heb je het gezien of niet? Ik heb Hansie gezien. Goed verhaal, hè? Prima verhaal. Heb je ook gelezen wat hij gezegd heeft daar? Ja. Nou? Dat hij geen vrienden heeft. Nee, hij heeft gezegd, je hebt in deze wereld maar één vriend. En dat ben je zelf. En dat ben je zelf. Nou, wel een tekst. Maar hij heeft het over deze wereld, dan heeft hij het over de tv-wereld. Ja, maar hij mag het bij mij ook wel wat breder trekken. Je bent natuurlijk je beste vriend. Ja. Dat geldt toch niet alleen voor de tv-wereld. Ik bedoel, Hans doet nou net of de tv-wereld een wereld is van... Zo ken ik het niet, of jij wel? Nee, we zijn toch allemaal vrienden gewoon. Nou ja, we kunnen toch wel redelijk met elkaar opschieten. Denk je dat Hansie er graag bij had gezeten, of niet? Wat denk jij? Tuurlijk. Ja? Tuurlijk wel, ja, natuurlijk. Ja. Iedere avond erbij zitten. Zou hij ons missen? Ja, natuurlijk mist hij ons. Zou jij als je zou trouwen, jij trouwt niet graag, nee, hè? Nee. Op vrijdag het Nederlands elftal speelt, zou je dat nog overwegen om dan eventueel niet te doen? Om dan dat uit te stellen of zo, of dat op een andere gelegenheid te gooien? Nou, moet je wel liefhebber zijn. Ja. Een gevoel liefhebber zijn. Schijnt veel mensen dat gedaan? Schijnt nu te gebeuren volgens dat bruiloftfeestje, het concert, Oranje, kijken, zullen we. Ja. Het schijnt dat zelfs mensen hun huwelijk te vooruit gaan stellen. Omdat ze nu die wedstrijd niet willen zien, niet willen missen. Het is goed voor je huwelijk om zo te beginnen, lijkt mij. Ja, toch? Dan weet ze in ieder geval gelijk waar ze staan. Je hebt maar één vriend in dit vak en dat ben je zelf. Ja, nee, maar Hans was ook nog tijdens het interview volgeschoten. Volgeschoten? Ja, Hans die was op een of andere manier was die emotioneel geraakt. Toen heeft hij de telefoon aan zijn vrouw gegeven. En toen later was hij weer aan de telefoon gekomen. Maar miste hij jou zo dan? Nou, dat zou een reden kunnen zijn. Maar Hans is een hele emotionele jongen. Okay, dat heb je veel met die jongens met een grote bek. He? Ja, daar hebben ze last van. Hij spuugt hem niet recht in zijn gezicht. Maar je laat wel duidelijk merken dat het richting die cameraman bedoeld is. En ja, maar dit is niet echt beschaafd. Dit maar is het teken van ja, iemand die zich veel groter waant als dat hij is. Gewoon een man. Nou, daar heb je gelijk in. Mafkees. Het gebrek aan zelfkennis. Ja, dat is het. Ja. En ja. Dus aan zelfkritiek. Nigeria, de regering van Nigeria heeft het eigen elftal voor 2 jaar geschorst omdat ze zo slecht gepresteerd hebben op het WK. Ja, maar ik word steeds gekker, want Blatter heeft in één ding gelijk. Dat die actie, dat is toch die man die toen hij aangesteld die werd? Die man die van die af viel, die heeft maar in één ding gelijk. Dat hij de regering van Frankrijk tot de orde roept dat zij niet spelers kunnen bestraffen. En Nigeria is natuurlijk een bananenrepubliek, daar kan alles. Maar de regering heeft niets over voetballers te zeggen. Dat is een zaak van de voetbalbond. En ik vind ook dat de voetballerij zich daar tegen moet verzetten. Want dan is het eind zoek natuurlijk. Het is wel te gek voor woorden dat meneer Balkenende hier de rechtsback tot orde gaat roepen. Ja, ja. Maar goed, je hebt nu Domenech die bij de regering van Frankrijk is geweest. Had hij niet moeten doen, nee, Tom. Hij kan toch gewoon nee zeggen? Precies. Jij laat je toch ook niet bij de regering roepen als je met Dona verliest? Nee, precies, ja. Dona is wel een hele tijd geleden inderdaad. Je kent toch Dona, of niet? Ja. Of was dat voor de oorlog? Hey, Dona, dat is de geuzennaam. Trouwens, voor de mensen die dat niet hebben gezien op het moment met Blatter, we hebben het volgens mij inmiddels gevonden. Dat was bij een aanstelling toen met die gigafie in de hand. Ja, misschien heb jij het nog niet gezien, maar kijk hier, daar gaat hij weer. Oh, dat is een leuk beeld. Ja, dat is leuk, hè? Ja, ja, nee, die Blatter, dat is ongelooflijk. Die man, 74 jaar oud, en daar gaat nog... Ja, dat hij niks breekt, hè? Ongelooflijk. Ja. Ongelooflijk. En dat brengt ons ook bij de gekke momenten van het WK 2010. En we hebben er een paar voor u achter elkaar gezet. Het is part of the game. It's part of the game and we like it like that. But we are getting deaf here. Sorry? We are getting deaf. Sorry? We are getting deaf over here. Yeah, it's part of it. That is the beauty of the game. That's the beauty of African first.
Welkom. En hartelijk welkom bij alweer een aflevering van VI Oranje. Woensdag 30 juni in het jaar 2010. We zijn er weer vanuit het Kurhaus in Den Haag. Streepje Scheveningen. En doen we vandaag met Johan Derksen, René van der Gijp, Gerald Vanenburg en Ton Boot. Hans, even het tragische van Hans is dat hij eigenlijk vindt dat iedereen zoals hij moet zijn. Ja. Ja. Dan moet ik niet aan denken, eerlijk gezegd. Daar zou het allemaal niet vrolijker van worden. Maar hij heeft mij tot 2:50 aan de bar hier. Want die man achter de bar, die was al lang weg. Dat had hij helemaal niet gezien. Nee. Die was al lang pleiten. Heeft hij mij proberen te overtuigen van het feit dat ik er meer uit had moeten halen. Maar hoe lang is het dan geleden? Ik sliep er goed van. Want het is 25 jaar terug, man. Ja. Haline Rijn heeft ook al gereageerd, hè? Dat je voor het beeld misschien een beetje een ruige wasbeer bent, maar achter het beeld ben je een heel lief stokaapje, heeft ze gezegd, via Twitter. Dus. Ja, ik ben min of meer een tijdje met haar opgegroeid. Ik ken haar wel. Zij woonde vroeger in Wildervank, toen ik bij Veendam voetbal. Die de boel goed kunnen aanjagen en wij hadden er wel een paar. Wie dan? Nou, wij hadden sowieso wel een aantal jongens die natuurlijk Legaby, Kief, dat soort gasten allemaal. Hans van Breukelen. Was gewoon ermee lachen. Nou ja, nee, maar dat is wel mooi. Dat had hij er ook dat petje al op? Nee, maar dat is mooi. Nee, die had hij niet. Nee, maar Hans van Breukelen was wel een type in het elftal die altijd wel een bepaalde agressie... Help eens even, nee, bepaalde dingen in het team teweeg bracht. En Hans was gewoon, daarin vond ik een fantastische persoonlijkheid. En je kon er ook wel mee lachen. Ook om minder leuke dingen. Omdat jongens als René en zo, die gingen er altijd over door. En die namen hem daarover in de maling. En Hans is gewoon een fantastische vent. Ja, maar die keer dat hij met dat polletje, waar dus een heleboel uit voortgekomen is, waar hij inderdaad op de rand van het zelfmoord heeft gestaan. Toen volkomen belachelijk, hoor. Als een keeper een blunder maakt, dat hij dan overweegt uit het leven te stappen. Dan denk ik, dan ben je niet geschikt voor de raad van commissarissen van PSV. Want dat kan toch niet? Ja, waar gaat het over? 50, ja, precies. Ja, het is niet veranderd. Maar hij had toch wel meer wat traumatische ervaringen gehad. Maar wat ik dan wel opmerk vind, dat ik lees dus vandaag de VI en dan lees ik dus dat jij hem na de dood van zijn vrouw een hele lange persoonlijke brief heb gestuurd. Stond dat in een VI? Ja. Oh, nou ja, dat was niet de bedoeling dat een VI zou staan. Nee, maar dat is geschreven door Michel, onze redacteur. Oké. Nou, nee. Kijk, Hans en ik, wij zijn totaal uiteenlopende types. Maar ik heb ooit lang geleden mijn vrouw verloren. En toen Hans dat overkwam, ik ben helaas ook daarin ervaringsdeskundige. En ik weet wat voor een vreselijk verdriet dat oproept. En dan vind ik dan ook, als je elkaar niet ligt. Alleen vind ik dat niet leuk dat dat nu in de publiciteit komt. Want dat zijn persoonlijke brieven. En ik moet ook zeggen dat Hans dat bijzonder op prijs gesteld heeft. Nou, dat maar ik kon vroeger, voordat mijn eigen vrouw overleed, kon ik heel moeilijk met dat soort dingen omgaan. Dan probeerde ik het te omzeilen. Want ik wist niet welke toon ik aan moest slaan bij de mensen die verdriet hadden. En als je het dan zelf overkomt, dan iedere steun, die is heel erg goed voor je. En daarom heb ik ook Hans een brief geschreven. En hem echt sterker gewenst. En ook gezegd, het is nu een schrale troost. Maar er komen weer betere tijden. Ja. Want dat weet ik uit ervaring. Nou, het komt in het blad omdat Hans het zelf verteld heeft. En daarom heeft Michel het opgeschreven, denk ik. Dus zo is het. Ja, maar ja, zo komen er wel eens dingen in een blad. Weet je wel, dan denk ik van, dat had niet gehoeven. Nou, ik probeer de nuance aan te brengen. Ja. Want jij gaat nu weer even gas geven over Hans van Breukelen. En dan ziet ik opeens dat... Nee, maar dat staat er buiten. Maar daarom kunnen Hans en ik wel een totaal zakelijk verschil van inzicht hebben over journalistiek bedrijven. Ja. Maar ik vind, dat soort zaken moet je kunnen scheiden. Ik moet zeggen, toen mijn vrouw overleed, kreeg ik ook prachtige brieven van Dick Advocaat en zo. Waar je niet verwacht had, die ik altijd draaien om de oren gegeven heb. Ja, nou, zo is het. Je moet het wel kunnen scheiden. Maar ik vind je het toch moeilijk te rijmen, want 2 of 3 dagen geleden hadden jullie ruzie. En eigenlijk een uitbarsting van Hans. En nu hoor ik dat die brief, die is al eerder geweest, dan kan ik die uitbarsting niet rijmen. Jawel, Hans ik wel. Hans is echt een extreem prof. Hans kan heel slecht tegen zijn verlies. En dat is waarschijnlijk ook de kwaliteit waarom hij zo ver gekomen is. Dus ik snap wel hoe die soms reageert. Alleen op een gegeven moment vind ik wel, ik ben bijna 50 jaar, ik heb geen zin meer om me daar bezig mee te houden. Over dingen die 15 of 20 jaar geleden gebeurd zijn. Omdat ik kijk naar morgen. En ik denk dat dat veel belangrijker is. Nou, dus de ene heeft daar meer moeite mee dan de ander. Ja, maar Hans had met het probleem. Ik heb hem iets ergs aangedaan. 20 jaar geleden, het was in 1991, zei hij. En ik kon me niets herinneren. En dan vraag je wat dan? Nou, we hebben in VI een enquête gehouden onder de keepers. Is Hans van Breukelen wel de geschikte doelman van Oranje? En die enquête is blijkbaar niet in Hans zijn voordeel uitgevallen. En ik heb nooit gerealiseerd dat hij daar 20 jaar mee rondgelopen heeft. En ik had eens een keer geschreven dat ik Menzo een betere keeper vond, ook in die jaren. En toen kwam hij hier aan tafel zitten, toen heeft hij zich thuis voorgenomen. En nu ga ik die Derksen zijn oren is wassen.
En dat mag. Iedereen mag deze zijn oren wassen. En ik hoop dat Hans het nu alleen kwijt is. Van Brazilië kun je altijd een keer verliezen. Maar ik denk als Nederland normaal voetbalt, het normale niveau haalt, dat Nederland gaat winnen. Nee, ik denk als het normale niveau halen niet. Ze moeten meer dan het normale niveau die ze op dit toernooi hebben gehaald. Dan hebben ze mogelijkheden. Ja, maar ze hebben op dit toernooi heel weinig weggegeven, Gerald. Ja, maar ik vind als jij de wedstrijd ziet tegen Slowakije, en ik hoop echt dat Nederland wint. Twee keer een foutje. Ja, en tegen Brazilië. En dat zijn twee goals tegen Brazilië. Maar die gebeurde ook tegen IJsselmeervogels. Als jij vroeger met PSV, als wij tegen IJsselmeervogels speelden, zo voor de katse viool in de voorbereiding, kregen die mensen ook altijd twee kansen. Die hou je niet tegen, die twee kansen. Maar waar ik het op baseer is het feit gewoon dat wij hebben in Nederland zelf op dit moment mensen die dit jaar internationaal verschil gemaakt hebben. Robben, Van Bommel, Van Persie, Sneijder. Vier man. Ja. Die hebben die Brazilianen niet. Fabiano, heb jij hem zien spelen bij Panathinaikos dit jaar? Ik heb niet echt gevolgd. Weet die andere? Gilberto Silva? Ja, nee, die heb ik niet echt gevolgd. Nou, Maicon. Oké, maar zijn achterhoede speler. Maar voorin, Kaká het hele jaar geblesseerd. Fabiano bij, matig seizoen gespeeld dit seizoen. Nee, een goed niet? Seizoen bij Sevilla. Goed seizoen. En Rubinho moest weg bij Manchester City, speelt nu ergens in Brazilië. Ja, dat had te maken ook met een incident in een discotheek natuurlijk. Waar hij geen momentse reputatie waargemaakt. Nee, en ik zie nog steeds voor mij de legendarische wedstrijd van Wesley Sneijder tegen Chelsea. Dat hij de wedstrijd opende en de beslissing forceerde. En wat Robben natuurlijk weken achter elkaar bij Bayern München gedaan heeft. En als die twee toevallig de geest krijgen en dan Van Persie gaat nog mee, jongens, dan gaan die Brazilianen om hun moeder roepen. Nou, bijvoorbeeld de beelden van jou erbij pakken van vanmiddag. Dat dwingt toch minder respect af bij 538. Dan sta je daar. Ik had een volledige off-day. Ja, dan sta je daar bij 538. Dan zal je even laten zien. Ja, en die beelden die wil jij nou uitzenden? Die beelden die schijnen. Dan neem ik je persoonlijk kwalijk hoor. Yo, we hebben er zelfs geluid bij hoor. Dan komt hij. Johan Derksen die even laat zien hoe je moet voetballen. Even als voorbeeld. Ja. Ik ben benieuwd wat je ervan gaat doen. Hij gaat heel hard schieten, heb ik het idee. Johan Derksen aan de bal en. Nou, wat scheelt dit? Oh jee. Hij gaat finaal naast, Frank. Het voetbalgeweten van Nederland schiet gewoon een bal naast. Jongen, wat was dit nou? Nou, dit was een volkomen mistrap. Dat komt omdat de kabels op de grond liggen. Dan gaat die bal een hele andere kant op. Kom nou zeg, hè. Die kabels lagen er ook bij René, hè? Ja, ja. Komt die tweede poging van Johan Derksen. Nee. Johan, je deelt de positie met Gerard Joling. Oh, nee, maar dan lig ik er niet wakker van. Wat ging er nou mis, Johan? Alles. Alles ging mis, hè? Ja, ik had een 78 voor het laatst tegen een bal getrapt. En het is net, heb je het gevoel of je tegen een hoop stronsen. Welkom bij alweer een aflevering van VU Oranje. Donderdag 1 juli in het jaar 2010. Vandaag met Johan Derksen, René van der Gijp, Jan Poortvliet en Jaap. Ja. No es normal que yo haga una conferencia de prensa con un jugador al lado. No, yo espero. Háganle. No, ya está, se va. Maradona, por favor, quédese aquí. Que se quede acá, que el jugador se va. No es cierto. Quiero aclararle que no sabía que era jugador, la verdad. Wusste nicht, dass sein Spieler war. No. Dat was dus in maart van dit jaar. Hè? Ja, maar allemaal erg leuk. En iedereen zegt, dit is zo'n bondscoach. Wat is een onbeschaamde vlegel, die man. Ja, dat die. Weet je wel, in eerste plaats kent hij die speler niet. En daar gaat hij ook niet over. Ik vind het niet te geloven, ja, wat die man zich kan permitteren. Heel erg vol van zichzelf natuurlijk, deze jongen. Hè? Is ook niet zo gek. Ik bedoel, als je een paar keer tot beste speler van de wereld gekozen bent. Ja. En je hebt drie keer met zo'n goud balletje boven je hoofd gestaan. Dan ga je dat gedrag vertonen. Ja, en als je ook regelmatig je neus nog vol hebt, dan krijg je dat normaal. Ja, dat wordt nog gekker. Maar als ik die Müller geweest was, had ik me toch een geweldige kat gegeven. Ja. Ik moet eigenlijk scoren en gewoon voor de bank gaan staan. Ik had niet opgestaan. Nee. Ik had lekker blijven zitten. Nee, precies. Had die kleine lekker naar huis toe, dag. Hè? Je gaat naar... Ben jij weggegaan? Nee, joh. Nee, natuurlijk niet. Dat is een grote fan van jou, Ans Swinners uit Den Haag, Johan. Was dat nou leuk? Wat denk je, dat die jongen... dat zit hij er ook op, of niet? Wat denk jij, Jaap? Sorry. Worden die jongens hier boos over of kunnen die er wel een beetje om lachen? Om dit soort Ik denk dat je er altijd een beetje om moet lachen, toch? Ik weet het niet, volgens mij. Ik heb een keer jouw fragment... Jij neemt mij toch wel serieus, hoop ik, Jaap. Ik heb jouw fragment toen een keer gezien van Wesley Sneijder met de Hummer. Daar heb ik... inderdaad aardig omgelachen. Ik denk dat hij daar zelf toch ook wel... Nee, kon de familie Sneijder niet zo omlachen. Echt niet? Nee, nog dat is toch heel grappig. Vonden wij ook. Ja. Ja? Dan komt Jack terug in de pers en die zegt... ja, die gasten die maken koffietijd. Nou, dat vind ik helemaal niet erg. Als koffietijd leuk is, dan maken we koffietijd. Ja. Maar ik
maar ik bedrijf journalistiek. En dan denk ik, nou, ik zit toch al 40 jaar in dit vak. En nu weet ik eindelijk wat journalistiek is, wat Jack doet. Iedereen in zijn kont kruipen. Dat is journalistiek. Ja. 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 Dus jouw droom heb ik begrepen ook, het Fox niet een keer mogen zien voor Nederland. Ja, lijkt me wel heel gaaf, ja. Ja, ik ben heel benieuwd of alle jongens hem zelf helemaal kennen, eigenlijk. Oh, nee, denk ik niet. Nee, toch? Welke Nederlander kent dit nou helemaal dan? Nee, ja, helemaal. Dat zijn heel veel coupletten, volgens mij. Dirk Kuyt? Ja, ja, dat heb ik hier. Ja, ja. Maar Dirk kan ook het hele psalmboek opdreunen. Ik heb een mailtje binnen. Misschien weet jij dat, Johan, of jij, René. Gilbert van der Lee uit Den Haag. Ik kan me een filmpje herinneren van een man die van een trapje valt. Was het nou Sepp Blatter, vraagt hij zich af. Nou, heel vaak herinner ik me zo'n filmpje, maar zo... Ja, het is Blatter. Wel, hè? Ja, het is Blatter, ja. Nee, ik twijfelde ook even, maar volgens mij is het hem inderdaad, ja. Volgens mij zit het bij zijn aanstelling destijds, ja. Ja, nee, het is hem wel. Nee, ik twijfel. Oranje vandaag uit Den Haag, Scheveningen, het Koerhuis. En vandaag aanwezig Johan Derksen, René van der Gijp, Jan-Joost van Gangelen en Casper van Koten. Yeah! Heeft heel veel aandacht voor dat wat er net gebeurd is trouwens. Aanwezig ook Casper van Koten. Eventueel ook een beetje het neefje van Johan, heb ik begrepen. Op feest en partijen. Ja, en op Radio 2. Laten we nog even gaan luisteren. We hebben gisteren ook al een klein stukje laten horen. Dickie Derks, hier is het. Wielrennen is een sport voor doorgefokte eencellige organismen die met kaalgeschoren beentjes en een spuit in hun kont als gekken een berg op proberen te komen. En dan ook nog een oortje in moeten omdat ze niet weten welke kant van de berg omhoog is. Maar Job Zoetemelk, Jan Jansen, Michael Bogert en Kenny van Hummel zijn natuurlijk sieraden voor de sport. Daar niet van, maar mij krijgen ze niet op zo'n fietsie. Verwaar deze creatie? Pure bewondering. Ja. Dat is goed. Pure bewondering. En ik heb een carrière nodig en die schijn jij te maken. Mag ik u zeggen trouwens? Nee, zeg gewoon Johan. Dan zeg ik, Dickie. Bewondering voor het jargon in de eerste plaats. En er stond, dat is niet om meteen mee te pochen, maar een heel mooi stukje in de Volkskrant ook over dat programma en over die imitatie. En Paul Onkenhout die belde me en die vroeg waarom ik dat deed. Ja. Stelde dezelfde vraag. En voor mij is een imitatie niet bedoeld als... Het is mijn vak, want ik ben vrije tijdscabaretier, zal ik maar zeggen. Ik sta normaal in de theaters. Maar het leuke van een imitatie vind ik dat je niet alleen het proberen zo dicht mogelijk bij te komen van de stem. Maar in dit geval het onafvolgbaar knappe jargon te benaderen. Maar wel op een eigen manier. Dus ik probeer dan... zinnen uit te spreken en op te schrijven, want ik schrijf het wel op, die van meneer Derksen zouden kunnen zijn, maar het net niet zijn. Ja, je doet eigenlijk een beetje de Johan Derksen bingo, maar precies. Dan op een andere manier. Dat was de inspiratie. Dus hoe ook bij? Geen enkel probleem. Ja, nee, maar ik heb even wat rondgebeld en ik hoorde dat Nederland is ontploft, want in de grote steden springen ze in grachten en ze doen de gekste dingen, maar... Ik wil niet achteraf ons gelijk halen, maar René en ik hebben het al het hele WK gezegd. We komen in die finale. Waarom luisteren die mensen nou niet gewoon? Die kunnen gewoon op ons advies. Op ons advies kunnen de horecahouders bier inkopen. Ja, je hebt ook gelijk natuurlijk. Die Brazilianen weten weer waar ze staan. Want die zijn helemaal zoek gespeeld. Die hebben we helemaal dronken gespeeld. Zeker voor de rust. Ja. Maar dat is ook wel een van de redenen waarom ik hier zit, hoor. Dat pure optimisme van jullie. Want het programma WK-tribune, wat wij dan op de radio doen... Bert Haandinkman, de hoofdpresentator, en ik ben dan sidekick... wij zeggen het ook al 2 weken lang. En we hebben er fantastische gasten gehad. Johnny Rep en Van der Ende en Kenneth Perez. Ze waren allemaal negatief gewoon. Allemaal van, het gaat niet lukken. Dat zit niet in ons. Nee, jullie zijn geen negatieve mensen. De positieve Maar Johan, ben je het eens wel met me dat we dit WK eigenlijk nog geen lekker voetbal hebben kunnen zien? Nee. Maar verliest het voetbal ook niet een beetje? Ik zat vanmiddag te kijken. Ik was blij
blij dat Brazilië eruit lag. Want Dunga het voetbal is nog niet om aan te gluren. Maar dan moet je maar troost putten uit het feit dat we in de halve finale zitten. Want je zult dit klote voetbal hebben en naar huis moeten. Precies. Ja, maar nee, maar heel Nederland maakt feest. Maar we hebben alle geluk van de wereld gehad. Jeroen. En het leek nergens op. Het was toch na die goal een hele acceptabele tweede helft die we gespeeld hebben? Na die goal. Ja, na die goal. Ja, maar noem maar dus spelen ze ook met 10 man al snel. Nee, maar noem nou eens twee geslaagde acties waarvan je zegt, dit is het Nederlands elftal dat we graag willen zien. Geslaagde acties, hè? Een aanval over 2 of 3 schijven. Vandaag heb ik ze niet gezien. Ik heb wel heel veel goede wil gezien. Ja. En ze hebben stuk voor stuk geweldig veel werk verzet. Dirk Kuyt ook, hè? Belangrijk. Dirk Kuyt heeft uitstekend linksback gespeeld. Maar kun je nagaan, dat is dus ook waarschijnlijk de reden waarom Van Persie zo onwaarschijnlijk pissig is. Omdat Dirk Kuyt is de man, de gevierde jongen nu, hè, met zijn mouwen opgestroopt. Als je zo'n mooie voetballer bent, ja, dan begrijp ik wel dat je pissig bent. Ja, maar de bondscoach heeft weer gelijk gekregen. Ja. Dirk Kuyt heeft die bek afgestopt en het was nodig. Dus hij heeft gewoon gelijk gekregen. Maar ik heb wel genoten van die 3 man bij die Brazilianen voorin. Hè, die dus gewoon de meest onmogelijke ballen van achteruit aangetrapt krijgen. Op die hoogte, op die hoogte, op die piemelhoogte. En die ze gewoon klaarleggen gelijk alsof het niets is. Maar dan ook gelijk binnen een seconde de oplossing hebben. Hè. Ja, maar alleen na elkaar, hè. Want die 3 dan, dat middenveld, die hebben totaal niet meegedaan. Ja, en we moeten niet vergeten dat de keeper heeft ons gered. Anders hadden we de rust met 3-0 achter gestaan. En dan is het wel een verloren wedstrijd. Ja, Stekelenburg een pluim, dikke pluim. Maar jij zegt het al, Nederland is ontploft. Waar ook, hier in Den Haag natuurlijk ook. Maar overal is het een gekkenhuis geworden. Het is een gekkenhuis. Ik belde mijn dochter in Utrecht. Daar sprong iedereen spontaan in de gracht. Ja. Ik hoop mijn schoonzoon ook. Ja, maar je zou de schoonzoon zijn van Johan Derksen, dat is het probleem. Ja, maar hij schijnt geen televisie te hebben, die schoonzoon. Was dat afgelopen, die relatie? Dat loopt niet helemaal meer zoals het hoort, maar in mijn familie loopt geen enkele relatie zoals het hoort. Oh, okay. Dus wij kijken daar niet van op. Hij had wel een prachtige naam, kan ik Hij had een prachtige naam, het is een schat van een jongen, ik mocht hem graag, maar daar kon de jongen niks te doen, hij heet Suikerbuik. Suikerbuik, dat was het inderdaad. Teruglopen. Dan denk je, ja, dit heeft geen zin. Ja, dan ben je te laat. Nee, dus het is niet zozeer de fout van Ooyer. Nee, natuurlijk niet. Nee, natuurlijk niet. Nee, maar het nadeel van Ooyer is, een snelle centrale verdediger kan een fout van een andere op snelheid met een slijding nog herstellen. Maar als er iemand langs is, Ooyer haalt hem nooit meer in. Want die is 35 jaar erg houterig en draait als een vrachtwagen. Dit had Speedy Gonzalez. Ja, maar dit kon je vergeten. Dit had Speedy Gonzalez er ook niet meer gehaald. Ik bedoel, nee, dit kon je echt totaal. Nee, maar vergeten. Ik vind het wel een wereld van verschil of je een fitte, jonge centrale verdediger hebt die nog fouten van anderen kan herstellen. Dan Ooyer, die alles voor zich moet hebben. En als hij dan ingaat, dan is hij wel sterk in de tackle. Maar als ze er voorbij zijn, ja, dan gooit hij de handdoek. Maar hij heeft slim gespeeld vandaag, Johan, want hij heeft absoluut niet matig verdedigd. Hij heeft voor zijn doen niet slecht gespeeld. Nee, vind ik ook. En Matthijs is natuurlijk ook niet echt snel. Maar ik vind het al snel meevallen als Ooyer meedoet. Ik ben al blij dat er geen ongelukken gebeurd zijn. Want ik vind absoluut dat die man niet meer in het Nederlands elftal kan spelen. En ik vind het ook te gek voor woorden dat een wisselspeler van PSV in het Nederlands elftal speelt. Maar wie had jij dan opgesteld, Boeleroes? Ja, ik had Boeleroes opgesteld. Maar die heeft al amper een wedstrijd gespeeld dit seizoen ook. Nou, dan moet je hem niet meenemen. Nee, ja, eens. Maar dat geldt ook voor Ooyer een beetje misschien. Je kan Boeleroes is fit. Ja, oké. Okay. Je kan hem wel iets meer credit geven voor deze wedstrijd. Deze wedstrijd heeft hij het maar geef jij dan die credit? Doe jij ze aardig tegen Ooyer? Ik vind het niks. Maar waarom doe je? Ja, maar het gaat toch om deze wedstrijd? Je hoeft hem in het algemeen niet goed te vinden. Nee, maar iemand die op zijn tandvlees net meespeelt en dan valt het ons allemaal in wel mee. In Brazilië op een kwartfinale van de wereldtitel. Ja, dat is toch niet slecht, hoor. Mag ik met mijn boerenverstand een klein beetje credit geven? 1 actie van Ooyer was diep in de tweede helft, volgens mij. Dat ik dacht, nu krijgen we een penalty tegen. Ik weet niet precies wanneer, in welke minuut het was, maar dat hij naar de achterlijn dreef. Was Robinho volgens mij. Ja. En mooie slijding op de bal en veilig. Nee, maar. Terwijl een penalty zat erin. Als je hem puur op. Als je hem. Nee, maar. Als je hem puur op deze wedstrijd beoordeelt. Ik heb het geprobeerd in ieder geval. Heb hij niet veel verkeerd gedaan? En is hij nergens betrokken geweest? Maar waar zelfs er dan wil deze man aan deze tafel nog niet de kop. Nee, deze wedstrijd is het. Je hebt een hekel aan goed gedaan. Je haat die man. Nee, onzin. Nee, ik zeg niet dat hij gefaald heeft, maar hij heeft niet meer het niveau voor het Nederlands elftal. Nee, maar hij heeft het nu goed gedaan. Maar trouwens, wat ik geef het je te doen. Ik bedoel, 5 minuten of 10 minuten voor zo'n wedstrijd wordt er gezegd, hup erin. Ja. Valt niet mee. En dan heeft die jongen geen fouten gemaakt, nergens betrokken geweest waar fouten werden gemaakt. Ja, en dat die Robinho niet dichtloopt, nee. Nee. Maar er zijn er meer. Denk ik. 3 juli in het jaar 2010, de vroege uitzending van VI Oranje. We hebben weer een mooie tafel. René van der Gijp, Johan Derksen, Rob Stenders en Jan van Halst.
krijg je het als wij Duitsland treffen, dan krijg je echt een hele moeilijke middag. Ja, maar ik heb het idee. Wacht, wat gebeurt hier? Nou, er gebeurt niks. Ik blijf wel achter het Nederlands elftal staan. Maar dit Duitsland, dat is veel sterker dan ik in het begin van het toernooi verwachtte. Ja, want ik wil niet veel zeggen. Tot nu toe hadden jullie hier een beetje aan de tafel geroepen. Nee. We kunnen ze allemaal hebben. Nee, joh. We kunnen ze ook allemaal hebben. Nee, ik toch niet. Jawel, jij ook, man. Kom dat toch. Ik heb gezegd, als we Spanje op een goede dag treffen... Nou, ja. Die schiet er gewoon 5 in voor de gezelligheid, zo. Ja, echt waar, serieus. Als wij, nee, jij zei dat wij moeten, mochten ze een goede dag hebben, die Spanjaarden, dan zouden we het nog eens een beetje lastig kunnen krijgen. Maar verder, dan kunnen we met 8 man gewoon die finale halen. Dat heb jij geroepen op een gegeven moment. Halen? Ja, en dan ook in maar die finale. Dan? Nee, maar in die finale heb je ook gesteld... Nee, ja, Jurek weet, dat is geen enkel probleem. Maar dan gaat het echt gebeuren natuurlijk, maar, hè? Je geheugen laat je toch niet in de steek? Nee, natuurlijk laat mijn geheugen me niet in de steek. Nee, maar je mag onderweg ook wel eens je mening een tikje aanpassen. Ja, maar Michelle van der Zee uit Amsterdam die vraagt dan ook aan jou... als ze zo blijven spelen, krijgen we het dan echt heel moeilijk tegen die Duitsers? Dan nou, moeten we wij krijgen ons het moeilijk tegen Duitsland en we krijgen het ook moeilijk tegen Spanje. Ja. Maar het is niet onmogelijk, want wij zijn nog steeds het team... wat maar 75% van zijn kunnen heeft laten zien. Dus er zit nog rek in het Nederlandse team. De Duitsers spelen top, denk ik. Ja, die kunnen niet beter. Nee, dat lijkt me stug als die nog beter kunnen. En de Spanjaarden spelen denk ik ook top. Ja, ja. En als wij dus blijven groeien, nou, dan zijn we absoluut niet kansloos in de finale. Maar sigaren roken, Johan. Als iemand op een trainingsveld gewoon een sigaar en een training staat te geven, dat moet jou aanspreken. Nee, dat spreekt me niet aan. Jawel, man. Kijk nou toch. Dit zijn prachtige beelden hier. Wordt gewoon meegespeeld en daar staat een groot... Ja, die... En hij wil de bal ook nog hebben. Dat is toch een mooie... Ja. En hij krijgt hem ook nog. Let op, hoor. Dan komt hij. Hoppa! Ja. Het trapt hem snel uit. Nee, maar dit is toch prachtig, Johan? Dit ga je toch missen als je ontslagen zou worden? Ja, het is ludiek, maar het is niet prachtig. Het is belachelijk. Hij heeft zich wel voorgenomen voor dit WK. Ik ga het anders doen als alle anderen. Ja, nou, maar zijn levensinstelling is wat anders. Dan ga ik op dat veld lopen. Ja, maar dit is toch een schande. Dit voelt ook helemaal niks toe. Natuurlijk zijn het leuke filmpjes. Ja, dit, maar dit is wat jij net zegt, ook tactisch. Dat zijn we aan het begin van het toernooi al. Het is onmogelijk dat deze man op tactisch gebied wat toevoegt. En het zou best een grote vriend zijn van al die spelers. Zeggen, maar uiteindelijk hebben spelers ook, hoe grote verdetters ook zijn, een leider nodig die zegt, jongens, nu even niet. Nou gaan we even zo spelen. Wil je niet luisteren? Ga je eruit. Zou hij dat niet doen dan? Nou, dat blijkt wel van niet. Want het was een grote chaos vanmiddag ook. Ja, vanmiddag beetje, wel. Ze deden maar wat. Ja, maar je denkt en ook wel. Ja, maar tegen die andere landen kan je dat nog een beetje zo oplossen. Maar hoe hoger het niveau wordt, hoe meer je moet gaan nadenken met elkaar. Die begint natuurlijk zijn bespreking met jongens, we spelen met 11. Dan gaat er een gejuich op natuurlijk. Vandaag eindelijk, weet je wel, zeggen die spelers dan. Nou, ik kan me voorstellen dat je met die man wel kunt lachen. Ja, maar tuurlijk. Hij is mee om de organisatie neer te zetten. Dat is hij vanmiddag niet in geslaagd. Misschien hebben ze zich doodgelachen. Maar al die spelers die zeggen, hij heeft 4 wereldkampioenschappen meegemaakt. We kunnen zoveel van hem leren. Ja, maar die lullen maar wat. Ja, maar je hebt heel veel. Kijk, die Stefano, Puskas, Bobby Charlton, Bobby Moore. Dat waren grote voetballers die volledig faalden als coach en als manager. Ja, Johan, je bent natuurlijk volledig van het pad af. Als je weet waar je zwaktes liggen, dus een middenveld wat het misschien niet kan belopen, dat je zo'n Cambiasso thuis laat. Ja. Die kan het wel. Ja, maar René, hij had het langste veld van de WK. Vandaag. En als je met een lang veld speelt tegen een goede tegenstander, ben je volledig kansloos. Ja. En zeker tegen mensen met het loopvermogen als de Duitsers. Je speelt ze helemaal in de kaart. Dan denk ik, maar dan hoef je toch niet afgestudeerd zijn in wiskunde om dat te weten. Absoluut, om leuk te doen. Je bent de leuker dan je ooit bent geweest de afgelopen 3 weken. Jawel, maar je wou toch niet het gevoel van humor Maradona vergelijken met mijn snedige humor? Nou ja. Ja, wie ben ik om daar wat op te zeggen inderdaad. Of laat die vrouw van Maradona ook kusscheetjes dan? Ik denk dat het weer tijd wordt om naar de reclame te gaan. Ja. www.veoranje.nl. Jij denkt van niet? Denk van niet, nee. Ja. Ik heb hem weer gezien. Noortje. We zijn weer aan de beurt. Komt hij aan? Komt hij? Ik kijk. Ja, Toon, kijk, die gaat er helemaal voor. Toon die geeft ook kusjes nu af, zie je dat? Van Toon. Dit weer? En dan hopen we als ze de ballen voor punteren dat Verlan en Suarez daar wat mee doen. Nou, dat valt nou ook weg. Ja. En Jan, als ik nou lees in de krant dat Ajax geloof ik 21 miljoen tekort komt dit jaar. En dan vraag ik me af, waarom is zo'n Lodero gekocht? Oh, wat is die slecht, hè? Die kan er helemaal geen die peper van. Die kan er helemaal niks van. Nee. Dat is ook net zo'n gozietje van Bart Smit, weet je wel, die aan het eind zo omdraait. Dan gaat het... Hè? Ik vind het helemaal niks. Vind jij het wat? Hè? Nee. Johan, dat lekke ding.
Ik ben helemaal met hem eens. We worden echt wereldkampioen. Dat zeg ik. Oh, ja. Mag ik nog even wat zeggen tegen dat meisje? Als hij niet onder de 40 was, dan mag ik even wat zeggen tegen dat meisje? Kamer 475. Ja. Jij komt weinig meer thuis, heb ik de indruk. Als ik er ook zo bij zie zitten, dan... Je mag er niet meer in, zeker thuis. Ja. Dames en heren, goedenavond en hartelijk welkom ook vanavond. Is het Koerhuis in Den Haag Scheveningen weer een decor voor de uitzending van VU Oranje met Johan Derksen, René van der Grijp, Jan van Halst en Rob Stenders. Wat je dan ook krijgt, is dat de Sergio Ramosen van deze wereld, die werpen zich dan op om... het te gaan doen, hè? Ja, die gaan dan de solo aan en het hakje. Geef een signaal af ook. Geef een signaal af. Tjonge, jongen, wat heb ik me zitten erger aan die gozer, zeg. Ja, geef hem lekker af gelijk, man. Er staan er zat naast hem. Hup, buitenom. En de voorzet kwam lekker. Hij kwam lekker aan ook, hè, de voorzet van Sergio Ramos. Hè? Lange Jan van Efteling had hem nog niet ingekopt. Nee, ik zweer het je. Heb je dat gezien? Hè? Ja, ik kwam niet eens voor. Ai. Nou, toch na 3-4 wedstrijden Spanje wel achter dat je met Elia Robben moet spelen, hoor. Ja. Dat die Elia op die Ramos moet spelen en Robben op die Cap de Villa. Maar dat gaat niet gebeuren, Nee, maar dat zijn twee zwakke roeders, hè? Ja, maar hij begint hier met de basis. Dus daar kunnen wij hier wel over praten tot we naar ons wegen. Maar hij begint met de basis. Maar dan zou hij helemaal niet luisteren. Nee, hij luistert niet. Nee. Dus, ja, maar hij kan er ook na een uurtje invallen. En ik weet het, dat is heel onverstandig, maar hij luistert niet. De Argentijnse bond wilde eigenlijk door nog via met hem, maar dat zal nu wel iets anders liggen. Maar hij heeft ook nog gezegd, ik kan morgen wel opstappen, maar het belangrijkste is dat we de wereld hebben laten zien hoe we kunnen spelen zonder angst of zorgen. Hij ging ook op de filosofische tour op die persconferentie, maar... Ja, maar het is vermakelijk wat hij uitkraamt, maar het is allemaal onzin. Ja, in dit verband slaat het nergens en op. En wij weten als geen ander hoe vermakelijk onzin kan zijn. Ja, dat doen we al 3 weken bedoel je. Ja. En dat lukt ons heel aardig. Ja. Ja, daar zijn we lekker mee bezig. Dat betekent wel, als hij op zou stappen, en die kans is natuurlijk groot, dat morgen, alhoewel morgen kan het bij Maradona ook wel anders zijn trouwens. Zo kan het, als hij morgen opstaat, denkt hij ook van, wat kan mij het anders schelen, ik ga gewoon weer verder. En hij heeft nog een contract voor een jaar. Maar dan gaan we al die mooie dingen wel missen. De buikschuivers, de persconferenties, de gekke dingen. Nou, maar dat vond ik die sigaar had ik echt nog nooit gezien. Die vond ik... Deze wel, maar die bleef ook fantastisch natuurlijk. Ja, vooral dat hij zijn benen nog probeert mee te pakken. Hij probeert snelheid te maken. Ja, jij probeert snelheid te maken nog. Nee, maar als die man wereldkampioen was geworden, dan hadden we de gekste dingen met die man meegemaakt. Ja. Dat weet ik wel, maar ik vind dat de beste trainer en het beste team wereldkampioen worden, maar niet deze idioot. Maar Johan, sigaren roken zonder elkaar is toch net als met motorrijders, die groeten elkaar toch altijd? Ja, maar er zijn ook wel eens momenten dat je beter geen sigaar kunt roken. Dit is toch wel, ja, dit vind ik wel, dit heb ik nog nooit gezien ook, hoor. Nee, dit was van de week gewoon, hè, op de training. Nee, maar vind jij nou niet dat die spelers ook een sigaartje mogen opsteken dan? Voor mij wel. Maar geeft dat misschien ook een beetje aan dat hij niet beseft hoe belangrijk het allemaal is? Het doet maar, dit is leuk, maar dit is toch ridicuul? Dit kan echt niet, nee. Nee, maar bij die tegen die ik hier zeg onder de training, heb jij een vuurtje? die gozer zoeken. Nee, ja, dit heb ik echt nog nooit van mijn leven gezien. Dit. Nee, maar het is in aanloop naar een wedstrijd in de kwartfinales van het WK. Dit heb ik nog nooit van mijn leven gezien. Nee, het kan echt niet. Nee, maar het erg is, het kan zo erg niet dat het leuk wordt. Ja, toch? Maar het mooiste is ook nog dat hij die bal vraagt. Hè? Dat hij niet langs de kant staat te roken, maar hij wil zelf er ook nog meedoen. Dat maakt het helemaal zo vermakelijk. Maar dat die spelers niet gaan denken dat, nou, we zitten er zo lekker in wat dat betreft. Hij wil een bepaald zelfvertrouwen misschien wel uitstralen. Maar dit is een schande, joh. Dit is een schande. Als je zo'n sigaar in je mond hebt en je zegt, joh, kom jij eens even hier, je moet jezelf wat meer breed houden. En jij hebt een korte dekken. Maar Johan, wat is de raarste plaats waar jij een sigaar gerookt hebt dan? Nu we toch onderweg zijn. Dit wordt heel persoonlijk. Ja, is dat zo? Nee, maar ik heb altijd een sigaar. De eerste wat ik 's ochtends doe is een kop koffie en een sigaar. Ja. En voor de rest overal. Maar het is ja, het wordt wat onsmakelijk. Maar ik vind het bijzonder ontspannend om op de wc te zitten met een sigaartje. Je vraagt ernaar. Nou, niet zeggen dat ik ordinair ben. Nee. Je vraagt ernaar. Maar ik vrees jou, want dat aanstaande... Ik ben wel ordinair, maar jij lokt het ook uit. Ja, maar aanstaande maandag in de knudde heb ik hem al nu in mijn hoofd zitten. En, knudde, die zit met jou en die gaat natuurlijk op het toilet. Ja, daar kun je vanuit gaan nu. Ik vind het best dat ik maar een stropdas op heb. Ja.
Daar is er wel eens een moment, ik krijg heel veel mailtjes er ook over binnen, dat jij stond een stropdas door het leven gaat. Nee, ik heb nooit een stropdas om. Maar ik heb zoiets van, dat is een trend om zonder stropdas overal te gaan zitten. Wouter Bos is daarmee begonnen. Uit een soort dwarsliggen en zo'n notoren querulant willen zijn, heb ik alleen als ik op tv ben een stropdas om en voor de rest nooit. Oh, oké. Okay. Dus het is gewoon een act eigenlijk? Nou nee, het is geen act. Maar je zegt dat je moet altijd jezelf zijn. Ja, maar ik vind het wel prettig zitten. Oké. Okay. Je kunt ook met een slobbertrui gaan zitten. Je voelt ze op een kilometer aankomen ook. Als we lang genoeg over elkaar gesproken. En René die kan dat dragen, want die is vanmiddag naar de Keukenhof geweest. Ik vind, Louis heeft het voetbaltechnisch heel goed gedaan. En daarna heeft hij alles eigenlijk weer verpest in mijn ogen. Door als een dorpsidioot zich met een lederhoze op een bordes te hijsen en gaan staan te blaren als een volksmenner. Dat hoeft nou ook weer niet. Maar als wij wereldkampioen worden, ga jij dat hier toch ook doen? Hier buiten, ga je er ook staan roepen, wij zijn de beste enzovoort? Jawel. Natuurlijk, dat ben ik ook een beetje aan mijn stand verplicht. Ja. En dat moet dan wel in samenwerking met de burgemeester en de politie, want daar komt natuurlijk erg veel publiek op af. Ja, als dat bekend en als dat uitlekt, zeker ja. Nog niet weten, mocht u misschien later hebben ingeschakeld, Johan Derksen rookt regelmatig een sigaar op het toilet. Dan denkt u, wat moet ik met deze informatie? Maar dat heeft Johan hier net bekendgemaakt. Maar het mooiste van alles is dat het inmiddels ook op de Telegraaf-site staat. Johan Derksen rookt sigaar op de pot. Ja, serieus waar. Ga zo door, zegt Jos Govaart. Maar kijk, daar is hij. Bij de privé. Bij de privé. Privé-party. Maar ik moet ook zeggen, die krant heeft altijd een neusje voor nieuws gehad. Ja, die zitten er bovenop, ja. Wat Bert van Marwijk van de tegenstander precies vindt. Het is gewoon een hele gevaarlijke tegenstander. Je komt niet voor niks in een halve finale van een WK. Dus wij mogen niet dezelfde fout maken als in het verleden. Dus, en daar hamer ik al 2 jaar op. En we zien spelers begrijpen dat goed, denk ik. Maar wat tegen Brazilië was wel weer een nieuw fenomeen dat je toch de schroom eerst van je af moest gooien, want dat zag je in de eerste 20 minuten. Nou goed, dat had ik ook niet echt gedacht. En dat gebeurde toch, dus er kunnen altijd dingen gebeuren. Maar je probeert je wel zo goed mogelijk voor te bereiden en dat zijn we ook wel. Ja, hij zegt eigenlijk wat er 2 jaar geleden gebeurde op het EK, dat mag ons niet weer overkomen. Het ging toen zo lekker, zo goed en ja, toen ging het mis. Ja, inderdaad. Het grote verschil is natuurlijk wel met de wedstrijd tegen Brazilië. Toen kon je echt reactief spelen. Maar nu moet je echt wat proactiever gaan spelen. Want Uruguay die zal ongetwijfeld, net zoals het hele toernooi doen, wat achterover gaan leunen. Ja, dan moet je wel dat snelle positiespel proberen te krijgen. Wat we eigenlijk nog weinig gezien hebben, dit toernooi. Dus ja, toch vindt hij dat ze eigenlijk nooit reactief hebben gespeeld. Dat ze steeds proactief hebben gespeeld, Oranje. Ja, nee, ze hebben wel geprobeerd. Maar het kwam er niet zo vloeiend uit zoals we gezien de kwaliteiten mogen verwachten. Het zat steeds zo tegen die laatste 20% aan. En daar kom je mee weg bij een sterke tegenstander als Brazilië in mijn ogen. Dan kan je nog daarop reageren. Maar als je zelf het spel moet maken en je leidt steeds balverlies, zodat het niet vloeiend loopt, ja, dan speel je Uruguay wel in de kaart. Zo'n soort land. Jolante was er ook trouwens gisteren. Heb je het gezien of niet? Nee, ik heb het niet gezien, want zo geïnteresseerd ben ik niet in Jolante. Nee, daar heb je de hele VK nog niks over gezegd. Nee, maar als jij steeds tegen over Jolante zit te zeiken en jij gaat mij uit dingen uitlopen. Je kan ook niks zeggen. Je kan ook zeggen, ik laat het lopen. Dat lukt je ook niet echt. Je kan ook zeggen, er is mij één ding overkomen, Jolante is mij overkomen. Ja? En dat wil ik ook weer kwijt. Ja? Ja. Maar je geniet en als Henk de Gier me van Jolante af kan helpen, dan ga ik naar Henk de Gier. Ja. Ik maak een afspraak voor je, Johan. Dat gaat lukken. Een dansende Jolante maken we jou niet blij mee? Gewoon dat ze vrolijk is? Kijk, nee, een mooie actie van Wesley wel. Kijk, ze is blij. Wie is Jolante? Met die... ja, met die helm op. Is dit daar? Dit is daar gisteren inderdaad, ja. Pak je toch even mee nog, Johan. Maar goed, je laat het over je heen komen. Dit keer. Dat is goed, dat is heel verstandig ook, want we zijn er bijna aan het einde gekomen. Dan gaan we nog even naar het emotionele moment toen de afloop van de wedstrijd tussen Duitsland en Argentinië. Maradona met Djalma, zijn dochter. Kijken wat het met je doet, Johan. Zelf ook 2 dochters. En let ook op Leu, die komt eraan. Weet je zeker dat het zijn dochter is? Maar kijk, daar heb je Joachim Leu, die is een enorme fan trouwens. Die gaat nog even zijn neus staan te peuteren. Nee, die probeert eigenlijk contact te zoeken. Dat is een enorme fan van hem. Ik wacht al even. Maar het lukt niet echt, want Maradona staat in een soort houtgreep met zijn dochter. Nou, ik heb ook 2 dochters, maar ik had toch al een draai om mijn oren gehad nu, hoor. Ja. En uiteindelijk gaat Joachim Leu dan maar weg. Dit heeft helemaal niks met cultuur te maken. René, dit is een aansteller de eerste klas.
die zijn aanstellen. Is de hele camerabewuste man is het. Dat zei je van de week ook al. Ja, alleen maar. Ik denk dat hij s'avonds op zijn kamertje zit en wordt hij echt treurig van. En dan s'morgens denkt hij, hé, daar staan ze weer. We gaan weer een sigaretje in de mond. Ja. Dochtertje beetpakken, lekker. Duikschuivertje eruit gooien. Hij vindt het heerlijk, man, die man. Ja, nou goed. We gaan op weg naar de halve finale. Die gaan we met gemak winnen. Dat zeg jij ook, Jan, volgens mij. Dan gaan we naar zondag. Dat zegt Rob ook en Johan ook. We maken ons op voor zondag. En als ze dan in hun normale doen zijn en een ietsje beter spelen, zijn we wereldkampioen voor het eerst in de historie. En daar profiteren we allemaal van mee. In heel land en wij ook. Ja, maar we hebben eerst nog een week te gaan, Johan. Aan deze tafel ook. Morgen zitten we hier weer om 10. Nou, maar voor een weekje meer of minder draaien wij onze hand toch niet op? Nee, dan vertel je gewoon nog een keer waar je je sigaren rookt. Dan komt het altijd goed. 10 voor 10:30 zijn we er morgen weer. Want morgen hebben we om 6:00 een soort compilatie-uitzending. Alle hoogtepunten tot nu toe. Alle uitspraken. Hele korte uitzending? Dat was... Ik sluit het niet uit. Maar ik denk dat er heel veel Johan Derksen in zal zitten. Dus in dat opzicht kunt u misschien morgen wel even inschakelen om 6:00. En dan zijn we er om 10:30 weer met Fouke Boy en Raymond Sluiter. Jan, geen Fufuzela bij jullie bij FC Twente, heb ik begrepen. Een verbod, hè? Waarom? Ja. Ja, omdat het totaal niet past bij ons publiek. We hebben een heel sfeervol publiek. En zoals wij vinden dat het in een voetbalstadion hoort, dat publiek moet je horen. En ook het publiek van de tegenpartij. Dat maakt voetbal mooi. En niet de Fufuzela's. Zijn mensen het mee eens, hier hoor ik? Ja. Hartelijk welkom zondag 4 juli in het jaar 2010 vanuit het Koerhuis in Den Haag Scheveningen. Weer een aflevering van VU Oranje. Johan Derksen, René van der Grijp, Fouke Boy en Raymond Sluiter. Heel uitgeslapen uit moet ik zeggen trouwens. Fris. Ja, maar dat is wel lekker. Ja. Eén uitzendingje minder per dag. Ik heb vanmiddag even die compilatie zitten bekijken. Was erg leuk, vooral die meneer met die snor. Ja, die deed het erg leuk inderdaad. Ja. Heeft hij nog een sigaartje gerookt ergens op bepaalde plaatsen? Ja, papa heeft vanmiddag een hele grote bag gedaan met een sigaar. Ja, dat wel. Nou, laten we daar maar gelijk naar gaan kijken. Nee, niet naar die baan bedoel ik, maar naar de kranten. Hij heeft natuurlijk ook bij Inter heel veel bijgeleerd. En hij is in de rust ook opgestaan, vertelde hij vandaag aan Marcel Meijer. Ja, ik heb in de rust gezegd, jongens, kom op. Als het zo doorgaat, dan zijn dit de laatste 45 minuten van het WK. Ik zeg, en laten we dan met het gevoel het veld ingaan dat het wel eens de laatste 45 minuten kunnen zijn. Maar dat we wel alles van ons afgooien nu en gewoon gaan voetballen en laten zien wie we echt zijn. En ja, vanaf minuut 1 eigenlijk in de tweede helft was dat zichtbaar. Nou, toch een en beetje toen liep hij langs die Braziliaanse kleedkamer, toen riep jij, koppen jullie er nu eens een in? Slaat ik hem op, joh. Ja, hij is opgestaan. Ik bedoel, is het toch goed dat iemand het doet? Ja, kom op, hé. En dat jij dacht die anderen dat niet wisten? Nee, maar die anderen dachten, we kunnen gewoon zo verder gaan en er niks aan de hand. Nee, maar het is toch altijd... Nee, ja, dat is altijd zo bij... Ja. Ik heb ze ook altijd op zien staan in de kleedkamer, die rond te schreeuwen. Jongens, kom op, gelijk vanaf de eerste minuut. Ik dacht, ja, dat wil ik ook. Ja, maar lukt ja, dat niet lukt altijd. Niet altijd, nee. Nee, dat willen we allemaal. Of dacht jij dat er in de rust zei, jongens, laten we rustig aan, dan kunnen we lekker terug. Die onzin hier, ik heb het er nou wel mee gehad. Nee, kom op, dat. Nee, maar hij geeft een signaal af, Raymond. Het is hartstikke lief allemaal. Toch? Het is toch goed dat er iemand op staat die even... Nee, het is lief op het lief bedoel. Dan hij is toch vader geworden. Ja, ook een heel bizar bericht was dat inderdaad. Heb je dat meegekregen, Johan, of niet? Nee, ik heb de geboorteberichten vandaag nog niet gelezen. Nee. De geboortekaartjes nog niet. Nee, ik heb nog geen kaartje ontvangen van Ronaldo. Nee, Cristiano Ronaldo heeft vandaag bekendgemaakt dat hij een maand geleden vader is geworden. En dat de moeder in kwestie heeft besloten om hem de volledige voogdij te geven. Dat ze ook niet bekend zal maken wie ze is. En hij is nu... Eigenlijk gewoon vader en heeft de volledige voogdij van een kind. Zit hij toch met behoorlijke financiële lasten? Ja. Nee, maar het is toch absurd zo'n verhaal? Ik bedoel... Het zal een leuk kind worden. Nou ja, die heeft gewoon... Zijn haar gaat er niet een leuke one-night stand gehad. En er is iemand in verwachting geraakt. En er is geen liefde in het spel waarschijnlijk, hè? Ja, of zoiets. Want daar verzinnen wij gewoon een verhaal bij, hè? Ja, jij wel, hè? Ja. Ja. En ik bel het dadelijk even door naar Nieuws op de World. Dan staat Johan Derksen 6. Ja, dat zou heel goed kunnen. Maar als je dat verhaal hoort, dat is toch te absurd voor woorden. Zo'n jongen die dan nu een kind in zijn eentje op gaat voeden. Waar hebben we het over? Ja, maar daar zal hij toch wel een nanny voor in dienst zijn. Een stuk of 20 waarschijnlijk, maar... Maar ik vraag me af, het boeit me eigenlijk ook niet zo. Ik bedoel, het is zijn privé. En ik snap ook niet waarom ze daar weer mee naar buiten moeten en... Laat hij dan lekker spelen over hemzelf. Hij vindt zichzelf zo belangrijk dat hij de geboorte van een kind in de media moet meedelen. Dat zegt veel over zijn jongen. Hij heeft een persbericht naar buiten gebracht en gevraagd ook dat mensen zoals Johan Derksen verder niet gaan speculeren hoe het allemaal tot stand heeft kunnen komen. Wat moeten we hier dan doen aan die tafel? Ja, kaarten? Ja, dat zouden we ook nog kunnen doen. Zelfs zo dat Nederlands elftal heeft al 15 miljoen euro verdiend. Want de FIFA kan in totaal 240 miljoen dollar verdelen. Dus Nederland staat op dit moment op 15 miljoen.
Toch lekker, hè, die teller? Heerlijk. Niks mis mee. Trouwens, ik hoorde laatst iets over een gevallen FIFA-president, zegt deze jongen. Rob Hasper uit Rotterdam. Weten jullie daar iets meer over? Maar ik vind, het wordt nu een beetje twijfelachtig. Ja? Want het leuke is er nu vanaf. Ja, vind je? Ja, ja, we moeten, het niet. Ik blijf het leuk vinden. Ik kan er niks aan doen. Daar gaat hij weer. Ja, maar het wordt een tikje voorspelbaar. Ach, daar hebben we allemaal wel eens last van, Johan. Nee, nou, ik niet. Johan, dan toch een morele vraag aan jou. Tim van der Meulen uit Marum, gaat u Wilfred en René een beetje missen? Over een week is het afgelopen. Nou, maar ik kan daar heel eerlijk in zijn. Oh jee. Kijk, de mensen weten, wij zijn geen vrienden. We lopen bij elkaar de deur niet plat. Maar wij respecteren elkaar zeer. Ik in ieder geval jullie en ik hoop jullie mij ook. En wij kunnen heel goed met elkaar werken. En ik kan jullie ook heel goed missen. Toch wel. Dus ik kom die vakantie wel door. Maar ik kijk al uit. Al moet ik niet al te hypocriet worden na het volgende seizoen. Ja, nou wij ook hoor, wij vinden dat. En wat mij bij opviel toen Raymond net arriveerde, dat hij heeft hetzelfde kapsel als jou tegenwoordig, hè? Dus in, hè? He? Ja. Delen jullie samen zo'n grote bus aan? Ik had het eerst een beetje zoals jij. Nou ben ik toch over. Ja, maar als je nog dit hebt, ben je dat niet hebben. Ja. Maar ik kan nou niet meer terug. Ja. Leuk hoor, tussen twee van die kappers, jongens. Ik ben er nooit iemand tegengekomen met dit kapsel gezegd, maar dat geldt terzijde. Nee, maar ik moet ervoor naar Nijmegen om dit in model te laten knippen. Wat? Wie doet dat voor jou? Dat weet jij heel goed. Noteer hem even. De haararchitect. De haararchitect, inderdaad. Ja. Hij staat erop, ja. We komen er wel, hoor. We komen er absoluut voor. Volgende week zijn we er. Het is helemaal vol bingo en dan hebben we een feestje. Echt gemeen, dat is hard. Ja. Dat heeft zelfs in het eerste seizoen bij een speler van DFC al tegen zijn achterwerk geschopt ook gelijk. Weet je niet eens meer. Ik kan me niks van herinneren. Nee? En je kan ook niet meer herinneren dat toen je bij Veendam speelde, dat je Sietse Visser of zo een verschrikkelijke schop gaf en dat het hele stadion jou begon uit te jouwen. Dat weet ik nog wel, ja. Ja. Nee, maar dat was de derby Cambuur-Veendam. En ik was natuurlijk verkocht van Cambuur naar Veendam. En dan kwam ik voor het eerst terug en dan ben je plotseling de vijand. Ja. Je weet, ze kunnen me wel blij maken, maar niet bang. Nee. En toen ging het erop, hè, zo'n avondwedstrijd. En ik weet wel, dat zijn om. Want wij moesten in de kleedkamer blijven. En er moest eerst politieversterking komen voordat we naar de bus konden. Ja, maar dat kwam omdat het hele stadion viezerik had geroepen tegen jou. Toen heb jij je middelvinger opgestoken. Toch? Nou, je hebt wel weer een hoop research gepleegd, hè. Maar dat klopt toch, of niet? Nou, ik heb me 12 jaar structureel misdragen op het veld. En ik ben dolblij dat die banden in die tijd bij Sport in Beeld opnieuw gebruikt werden. Want anders zou je me hier echt voor lul kunnen zetten. Ja. Ik kan niet, ik wil niet over een carrière spreken. Ik heb 12 jaar meegedaan, maar ik kan daar niet trots op zijn. Ik heb ontzettend veel gelachen, maar ik heb me als een gek gedragen. Ja, dus die El Loco die hier voorbij komt, daar leek jij een beetje op in die tijd. Nou nee, maar het was toen de trend. Hartspel was de trend. En je had onze voorbeelden waren Eikenbroek en Theo Laas. En Israël. En de scheidsrechters stonden veel meer toe. Het was vele malen harder dan nu, echt waar. Snijder Jolante is veelvuldig aan bod geweest hier aan deze tafel. Met name vanuit die hoek. Eens kijken hoe Wesley Snijder daarover denkt. Vind je het goed om de slot nog even over V. Oranje en over Derksen te praten? Of zeg je van nou, ik wil er eigenlijk geen woord aan vuil maken? Als jij vragen hebt over Derksen, dan beantwoord ik die gewoon. Hè? Ja, nou, er werd door de redactie gezegd van hoe meer kritiek hij op jou heeft, hoe beter je gaat spelen. Ah ja, goed, nou, ik moet zeggen dat ik vrij weinig meekrijg van de Nederlandse televisie, maar ik vind Derks, ik heb hem afgelopen jaar heb ik hem een paar keer zien zitten aan tafel en het is denk ik een van de weinigen die altijd een perfect beeld hebt van wedstrijden en altijd dingen juist analyseert. Als hij persoonlijk kritiek hebt op mij, ja, dat is een beetje jammer. En, maar ja, Zolang het mijn aanstaande vrouw niet raakt meer, raakt het mij ook niet. En wij zijn sterk genoeg om daarboven te staan. En ik vind het alleen jammer dat het persoonlijk dingen geroepen worden die eigenlijk niks te maken hebben met voetbal. En eigenlijk helemaal niks te maken hebben met de hele situatie. En, maar ik vind, wat ik net ook zei, Derks is eigenlijk wel leuk om naar te kijken. Het programma met name, of hem? Nou, hem. Het programma, dat... Dat volg ik eigenlijk niet zozeer. Ik vind wat ik zeg, ik vind hem altijd duidelijk in zijn dingen. En hij is rechtlijnig en daar hou ik wel van. Alleen misschien kan hij iets minder persoonlijke dingen. Maar ja goed,
als de heer Derksen daar gelukkig van wordt, dan moet hij dat zelf weten. Maar nogmaals, ik sta erboven, wij staan erboven. Maar het heeft je wel geïrriteerd, toch? Dat hij met name Jolante zo aanpakte? Het heeft mij geïrriteerd in de beginfase, ja. En wat ik net ook zeg, zolang het Jolante niet meer raakt, dan raakt het mij ook niet. En dat vind ik heel knap van Jolante dat het haar niet raakt. Want er is zoveel bullshit over hier gezegd wordt, wat gewoon echt op een gegeven moment nergens meer op slaat. En daar kan je boven staan. Dan vind ik dat knap. En ja, nogmaals, ik heb me erbij neergelegd en het is nou eenmaal zo, maar we zitten gelukkig in Zuid-Afrika. Het is ver weg van de Nederlandse televisie en ik geniet van het spelletje, ik geniet van dit WK, ik geniet van alles. En daar ga ik me zeker niet druk maken om andere dingen. Ja, ja. Mooie woorden. Ja, maar kijk, zo'n Marcel Maier die begint te zeggen dat ik kritiek op hem heb. Ik heb op zijn voetbalkwaliteiten nog nooit kritiek gehad. Het is een van onze beste spelers. En als Jolante zich zo profileert dat ze deel uit gaat maken via de glamourwereld van het bestaan van Wesley Sneijder, dan krijg je wel eens een tikje van een columnist. En Nico Dijkshoorn, hoe heet hij nou? Nico Dijkshoorn. Ja, nee, Oudshoorn is van het NRC. Ja, maar hij werkt wel bij jullie toch, Dijkshoorn? Jawel, maar ik heb Nico één keer gesproken in mijn hele leven. Dus, je gaat goed met je personeel op. Nou, hij is columnist en ik zie mensen als columnist. Hij gaat er ook weer serieus op in, maar ga door. Jawel, maar, nee, maar als jij onzin verklaart, dan moet ik dat steeds ontzenuwen. Ja. Maar die zei het zeer treffend. Die zegt, we houden allemaal van Wesley. En we maken ons wel eens een beetje zorgen of dat wel goed gaat met dat meisje. Die neemt hem zo in beslag en die heeft zoveel invloed op hem. Kijk, als Wesley, die een atheïst was, nu plotseling 4 uur per dag met een rozenkrans zitten bidden, dan maak ik me een beetje zorgen. En dat kan verder geen kwaad, hoor, want ik heb liever dat hij dat doet dan dat hij aan de drugs gaat. Maar ik vind dat het meisje wel erg veel invloed op hem heeft. En daar worden dan opmerkingen over gemaakt. En als dat meisje zich niet zo nadrukkelijk profileert, is er geen columnist die daar wat van zegt. Kijk, als je je profileert, dan gaan ze stripjes over je tekenen. Ja, scheidlopige stripjes. Ja, elke dag maar weer. Nou, ja. Maar dan moet je dan niet kijk, over piepen als je een keer voor lul gezet wordt. Want ik ga hier toch iedere avond met mijn grote bek zitten. Nou, dan moet je ook een grote jongen zijn als je een draai om je oren krijgt. Ja, ik denk dat je morgen getekend wordt op de pot. Denk je ook niet? Met een sigaar in je mond. Die kans is groot. Morgen. Ja, nou ja, daar heb ik dan zelf om gevraagd. Ja, zo is het ook maar weer. Best dat vind ik altijd nog beter dan dat ik getekend word met... Hé? Jij niet? Ja. Want jij werd vanochtend opgetekend. Ja, heel goed. Met zo'n truitje ook erbij. En zo. Ja, precies. Ik vond het wel heel mooi. Ja, hij heeft oog voor detail. Ja, hij is goed bezig. De man van humor. Want hij kan ook heel goed Frank de Boer imiteren. Hoe voel je? Hoe zijn gewoon beter. Ja. Dus, dan ben je gewoon. Ja, makkelijk. Van de week Leu, met die vinger in zijn neus, daar werden we niet zo heel vrolijk van. We zagen ook nog beelden van Bert van Marwijk, die zelf niet doorgeeft dat hij een enorme roggel aan zijn mond heeft hangen. Ja, het is op het laat tijdstip, excuus daarvoor, maar let u vooral op. En daar hangt dus toch een behoorlijke... Ja, hoe zullen we dat dus noemen? Dat moet ik weten waar dat mij aan moet denken. Nee, moet je op Frank de Boer letten, die heeft op een gegeven moment door. En die begint te lachen. Dat weet je. Ja. Ja, weet je. Bert vindt het niet, leuk, ja? Ja, dit is echt geweldig, man. Goedenavond, maandag 5 juli in het jaar 2010. Nog 24 uur en dan weten we of Nederland in de finale staat van het WK 2010. Bijzonder spannend. Weer een aflevering van VU Oranje vanuit het Koerhuis in Den Haag Scheveningen. Met Johan Derksen, René van der Gijp, Regie Blinker en Jack Spijkerman. Wat denk je? Ik wil het niet. Ik wil het niet weten. Nee? Laat zien. Kom kijken. Ja. We zijn het al, hè? Daar zit hij met de rol met zijn papier in zijn hand. En zijn broek op zijn knietjes. Godverdorie, man. Jij trouwens ook hier. Alweer? Grijpvogels. Ik wil lachen aan hun kom. Wat is dit? Dat had ik toch niet gezien? Grijpvogels. Die kan toch niet, of wel? Het staat helemaal niet op. Nee, dat maakt het juist zo leuk.
Johan, wat gaat er gebeuren in Nederland als we echt wereldkampioen worden? Krijgen we dezelfde gek als in 88, vraagt Flavio Duinstam. Ongetwijfeld, ja. Want de afgelopen wedstrijd dat ze wonnen, toen zijn de steden al redelijk ontploft. En dat gaat natuurlijk morgen weer gebeuren bij winst. En je weet hoe Nederlanders zijn. Ik ben in 88 ben ik in München erbij geweest. En die terugrit naar Nederland, dat was één oranje karavaan. En Nederlanders zijn ook wat onsmakelijk. Want je kwam Nederland in en dan op de viaducten waren de meeste smerige teksten over Duitsland gekalkt alweer. Maar ja, dan zag je Nederlanders die ook langs Duitsers reden op de snelweg en die dan de uitslag met de vingers bekend maakte dat ze gewonnen hadden, de EK en zo. En zo zijn we. En we weten nog dat Michels door de grachten ging. Nou, dat gaat weer gebeuren, maar dat is geen enkel probleem. De gemeente Amsterdam heeft gezegd dat ze pas na de halve finale gaan bepalen of het kan of niet. Ja, maar of het kan of niet, de gemeente Amsterdam kan bepalen wat ze willen, maar het publiek bepaalt dat. En het leuke is dat het oranje publiek, dat is anders dan het clubgebonden publiek, het oranje publiek gaat potzielig gekleed de deur uit en maakt feest en vernielt niks. Het grappige is dat er een site geopend is. Behalve woonboten. Ja. Ja, niet op het dak van een woonboot gaan staan, want dat is heel, heel treurig voor die mensen die daar wonen. Ja, maar denk je dat ze gaan luisteren daarna? Iedereen gaat er gewoon op die woonboten staan. Je kan ja, maar goed, daar moet je wat innerlijk fatsoen voor hebben, want dat is natuurlijk heel treurig. Die mensen die daar wonen, die hebben echt tonnen schade gehad toen. Het grappige is dus een site geopend, oranjegrachten.nl. Daar kunnen mensen een plaatsje reserveren langs de gracht. Dat is eigenlijk een geintje, maar er hebben al 8000 mensen een plaatsje gereserveerd. Ze zijn er gewoon naartoe gegaan. Die hebben gewoon een plaatsje gereserveerd. En mag het iets beter, die huldiging? Hebben jullie de NK wielrennen gezien in Nederland, de huldiging? Nee, wat dan? Hoe heet die jongen, die Terpstra? Daar hadden ze een podium. Nicky Terpstra, daar hadden ze een podium. Daar hadden ze drie deksels van de kisten waar de camera's in zitten. Daar hadden ze een 1, een 2 op een 3 geplakt. En daar stonden ze op. Schandalig. Ja. Heb je nog niet gezien? Nee. Dat doen ze bij de Tour beter. Dat doen ze bij de Tour toch wel iets beter. Ja, maar je moet die mensen ook hun gevoel van eer even gunnen. Ja, natuurlijk. Dan ga je toch niet drie deksels neerleggen die een beetje ongelijk van hoogte zijn. En nou, ik vond het echt verschrikkelijk. Dus laat deze huldiging beter. Ik vraag jou, Johan. Jij hebt laatst verteld in een interview, maar ook in de VI volgens mij, dat jij elke ochtend probeert om de postbode in te halen op jouw fiets. Dat klopt, hè? Elke keer als je jou inhaalt te proberen. Nou, ik heb een hele dure racefiets waar ook liquidgas op speelt, op fiets. En meneer Basso heeft zo'n fiets, maar dan 's ochtends rij ik over de dijk. Ja, nu niet hoor, want ik kom 's nachts om 2 uur terug en ik moet er weer vroeg uit. Maar normaal dan ga ik 's ochtends al een uurtje fietsen. Alleen, dan gaat er een postbode op de dijk bij het pittoreske Hekendorf naar zijn werk. En die man heeft dan zo'n herenrijwiel met fietstassen, maar postbodes kunnen geweldig fietsen. En dan haakt hij aan en dan zit ik helemaal in prachtige kleding en op een fiets van een vermogen. Helm op, ja. En dan haakt hij aan en dan rijd ik met de pleuris om die postbode los te rijden. En dat irriteert me mateloos. Maar dan ga ik er zachtjes achter en daarnaast versnel ik al. En dan haakt hij weer aan. En dan hoor ik die fietstassen klapperen, weet je wel. Ja, dat is niet goed voor je zelfvertrouwen. Nee, dat denk ik ook. Nee. Maar niemand krijgt post daar dus. Jawel, dat is heel vroeg zo. Dus hij gaat naar het postkantoor. Oh, hij gaat naar het postkantoor. Ja, maar dat is de vraag die is nu al bij deze beantwoord. Voor Ilko Schoenmaker uit Ruinenwold. Die vroeg zich af, na de dag na het WK-finale heeft iedereen wat gedronken. Jij waarschijnlijk ook, of je dan die postbode gaat inhalen. Nou, ga ik blijf helemaal het houden, dus ik drink nooit. Nee, dus je gaat die man weer proberen in te halen. Ik, na de WK, dan krijgt hij weer van katoen. Ja, ik ben heel... Jon is dus een man op leeftijd, dat wil je wel duidelijk laten merken. En hij weet dus heel veel uit het verleden. Heeft ook een soort terugblik gemaakt voor ons op de herinneringen van vroeger, met name over bepaalde spelers. Al heel erg lang en is een hele goede vriend van mij. Dick Nalega die woonde in zo'n bovenwoning tegenover het Oosterparkstadion in Groningen en speelde bij de amateurclub Oosterparkers. En die speelde in het Oosterpark, net als FC Groningen. En Ron Groenewoud, de trainer van FC Groningen, zag het niet zitten in Nalega. En Cor van der Gijp, de oom van René, die werd trainer van Veendam en die ging scouten en die zegt tegen mij: ik heb nou een spits gezien, dat is niet te geloven. Die is nergens bang voor. En toen zijn Cor en ik een keer weer gaan kijken bij Oosterparkers. En het was verschrikkelijk wat die man deed. Die was niet af te stoppen in de lucht. En Cor heeft hem meteen gecontracteerd. En Dick had een vrij eenvoudige baan. En Dick zag eruit als een soort pseudo-Elvis Presley. Met bakkenbaarden tot hier. En zo'n overhemd met roezeltjes, weet je wel. En Dick kwam. En die verdiende, weet ik nog wel, bij Veendam 350 gulden in de maand. Plus premies, maar winnen deden we zelden. En hij kreeg als handgeld
een tweedehands Opel Kadett stationcar om heen en weer te rijden van Groningen naar Veendam. Nou, het was een openbaring. Dick Nannega bij ons in de eerste divisie. Die gooide een bal hoog voor het doel en Dick roomde af. Hij had ook een wat raar gevoel voor humor. Ik was eens een keer met hem naar een training naar Groningen gegaan. Dan zouden we iets gaan drinken of zo. En toen komen we thuis en hij had zo'n vrouw. Die had van die jurkjes aan, altijd van tijgervel. Hè? En die zit in de kamer en die zegt, zien jullie ook wat aan mij? En toen zegt Dick, nee, ben je naar de kapper geweest? Nee, ik ben niet naar de kapper geweest. Geen nieuwe jurk? Nee, ook geen nieuwe jurk. Nou, je bent ook niet afgevallen, zegt Dick. Nee, zegt ze, toen haalde ze zo het gebit uit de mond. En toen had ze een gebit, want dat kon in die tijd, was dat heel erg in één keer al je tanden laten trekken en dan kreeg je meteen het gebit erin. Ja, dat zijn van die dingen, die vergeet je nooit meer. Hè? Na één jaar Veendam, toen heeft Cor van der Gijp Bert Jacobs gebeld. Die was trainer van Roda JC. En Bert heeft hem puur in de blind genomen. Die had hem nog nooit gezien. Die heeft hem op advies van Cor van der Gijp genomen voor de transfersom van 35.000 gulden. En een jaar later was ik voor VI in Argentinië en speelde Dick Nannega daar in de WK-finale. En kopte er ook nog op weergeloze wijze een bal in. Zo snel kan het gaan in het voetbal. Te kijken. Willem Zeeman aan Drachten, die zegt, jullie hebben steeds over Uruguay, maar het is Uruguay. Dat jullie het even weten dat we morgen tegen Uruguay spelen. Dat weten we deze hartstikke. Italiaanse voetbal heeft het niet makkelijk, René, want de man die ze eventueel nog had kunnen redden was er ook niet bij. Ronaldinho, nee. 30 jaar oud. Heb je hem gezien op strand vandaag? Ja, die heeft 12 centimeter ontsluiting op dit moment. Eens kijken, daar staat hij, Ronaldinho. Kan ieder moment gebeuren. Jezus. Het is vreselijk dit. Ja, 30 jaar oud, sterspeler van AC Milan. Ja. Het is dan niet te geloven, dit. Het is geen trucagefoto, dit. Nee. Het is gewoon, zo ziet hij er echt uit op dit moment. Dit krijg je niet, de trucage, dat lukt je niet. Nee, ongelooflijk inderdaad, ja. Dat is medisch heel moeilijk te behandelen. Dat klopt, ja. Fysiotherapie, dan duurt dat maanden. Ja. Nou, ik heb daar al duizenden mensen van afgeholpen. Hoe lang kan ik morgen terecht? Altijd. Nee, maar als je dus hard loopt, dan is dat een heel veel voorkomende blessure. Ja, precies. Ja. Maar in mijn geval is het zo moeilijk... In mijn geval is het zo moeilijk om jullie uit te gaan leggen hoe het werkt, omdat ik zelf... Zeg je echt dat je hem daar vanaf kan helpen? Ja, dat zeg ik, ja. Als dat gebeurt, echt? Ja? Nou, dan gaan we dat ik ben doen. Bereid naar de kerk te gaan. Zo lekker, ben je er vanaf. Dan ga ik bidden. Maar ben je bereid, Johan, om dat te doen? Nee, hoef jij niet voor te bidden, ik vind niet, als ik er niet in geloof, dat ik mee moet doen aan nou, dingen. Kijk, als je maar ik vind dat mensen die bij u terechtkomen, die moeten heel onzeker zijn en wanhopig. Nee, absoluut. Maar waarom ga je dit nou niet aan? Hij zegt, dat is absoluut, nee, maar is absoluut ik geloof waar. Er absoluut niet in. Dat vind ik hypocriet ten opzichte van mezelf. Maar dat maakt het alleen. Nee, ik ga niet als een soort proefkonijn zitten. Je moet niet tegen ons vertellen dat je geweest bent. Nee, maar het eerste wat hij morgen vraagt is, hoe is het met je hielspoor? Ja, tuurlijk. Ja. Maar baat het niet, schaadt het niet. Kijk, het zal zo zijn dat je, als je één keer bij mij komt en je loopt de andere dag weer zonder pijn in je Achillespees. Nee, meestal moet het een paar keer. En vaak niet veel, hoor. Maar begrijpt u dat ik de voorkeur geef aan een arts voordat ik voor u kies? Maar dat is prima. Maar waar zit mijn wachtkamer elke dag mee vol? Nou, met mensen die te horen gekregen hebben... Ja, maar met wanhopige mensen, denk ik. Nee, is niet waar. Absoluut niet. Die het in het medisch circuit te horen hebben gekregen, leer er maar mee leven. En daar zit mijn wachtkamer. Henk, belangrijkste, hoe staat hij ervoor? Is hij topfit? Ja, natuurlijk is hij fit. Ja, en je wilt eigenlijk niet aan de voorspellingen, maar als paragnost een heel klein beetje. Worden we wereldkampioen? Gaan we met hem mee worden wereldkampioen. Ja, worden we wereldkampioen? Morgen 3. Nou, voorspel jij dingen? Nou, misschien zijn we wel collega's. Jij wint de toon. Nou, misschien overkomt het mij ook wel. Ja, heerlijk toch? Ja. Kun je eigen hielspoor genezen? Het is altijd heerlijk om er wat bij te kunnen. Ja. Jij bent ook bij mij hier geweest. Ik had last van een remspoor. En dat was niet... Geef jij nou eens toe dat je wel bij me bent? Jawel. Ik hoor het een keer, twitteren. Het was van mijn Achillespees. Full of fire, we will sing for victory. And no one will stop us, 'cause they won't believe the strength of you and me. We're bringing the
slave. Come on and follow me. Follow the orange glow. Follow the orange glow. Follow the orange glow. Hey! Goedenavond en hartelijk welkom. Dinsdag 6 juli dit jaar 2010. Een historische dag in de geschiedenis van het Nederlands voetbal. Nederland plaatst zich voor de derde keer voor een finale van het wereldkampioenschap. En daar gaan wij heel objectief over praten. Dat begrijpt u natuurlijk wel in deze uitzending. Samen met Johan Derksen, René van der Grijp, Aad de Mos en Jan Marijnissen. Ik moet toch even met René beginnen, René, want jij hebt weer geroepen makkie, eitje enzovoort, hè? Ja, dit is toernooivoetbal, ouwe reus, hè? Nee, het is simpel als wat. Ik bedoel, je komt met 1-0 voor en dan ga je gewoon eens kijken, nou ja, wat kunnen die mensen? En wat valt er te verwachten? En dan krijg je zo'n wedstrijd en dan wacht je, misschien kan je op 2-0 maken. Maar ja, dan schiet die Forlan die bal erin en dan hoor ik Van Breukelen zeggen, ja... Die moet gelijk verdedigd worden. Maar ja, jij weet, Hans die wil al bij de aftrap wil die al een muur hebben staan toen hij het zelf keepte. Ja. Maar als je mensen van 35 meter niet meer op doel mag laten schieten, dan zijn we ergens verkeerd bezig. Maar hij kon niet uit zijn strop krijgen dat het een blunder was. Nee, het was een blunder. Jan Marijnissen, niet goed voor de gezondheid, hè? Die gelijkmaker enzovoort. Nee, dat is heel slecht, ja. En ik vond wel dat hij voorlang wel net iets te veel ruimte kreeg, hoor. Mm. En of de keeper vrij uitging, weet ik eerlijk gezegd. Ja, maar Jan, je mag toch iemand van 35 meter wel gewoon aan laten leggen? Ja, maar goed, de verdediger was te laat. Die ging er wel op af, maar hij was wel te laat. Maar goed, het 1-1 is schrikken, ja. En ik dacht eventjes dat we daarvoor dachten, we hebben ze al in de zak. En toen in één keer werd het allemaal weer op scherp gezet. Dat was wel duidelijk. Ja. Aad, was jij verrast of niet? Nou, ik was blij dat de Zeeuw geblesseerd eruit moest. Of dat Van der Vaart erbij kwam. Ik vind Van der Vaart, die bracht Sneijder beter in stelling. We hadden nu twee spelmakers, dat hadden we ook nodig. Want ze hadden het huiswerk goed gedaan, die... Urequese, want er was veel druk op onze verdedigers. Stekelenburg heeft een bijna lies blessure gekregen van de vele trappen die hij moest doen, terugspeelballen. Maar ik vond Van der Vaart echt een verbetering. Dat zullen we goed kunnen gebruiken tegen die twee verdedigde middenvelders van Schweinsteiger en Kadira. Want daar heb je een aanvallende nodig. Je gaat vanuit dat Duitsland onze tegenstander wordt al, hè? Daar ga ik wel vanuit. Mag ik dadelijk nog even mijn stokpaardje bereiden? Oh, je stokpaardje, daar komt hij. Nou nee, ik zat te kijken met Aten. Ik was het roerend met hem eens. Als je Van der Vaart inzet, moet je ogenblikkelijk Kuit eruit halen. Want die trekt alleen maar naar binnen, waardoor Van der Vaart met zijn steekpaas niet door kan. En zet je dan Eliaap links, hou je het veel breder, krijg je veel meer mogelijkheden. En Kuit draait steeds om als een verkapte verdedigende middenvelder en tikt dan de bal terug. En ik had de indruk in de laatste fase van de wedstrijd dat als Sneijder aan de bal was en Kuit stond vrij, dat hij hem oversloeg, dan draaide hij om en dan ging hij aan de andere kant over. Maar toch, Johan, Dirk Kuit verdient een bepaalde waardering, zegt Marcel de Graaf uit Oost-Bierum. Je kan beter beginnen over de zwakke Van Persie weer. Je had natuurlijk ook Kuit in de spits kunnen zetten. Ja. En dan gewoon Kuit gewoon wel erin laten staan. Dan zou ik nog liever Huntelaar in de spits zetten, hoor, eerlijk gezegd. Maar ik heb het nu over Kuit. En als ik het over Kuit heb, heb ik het niet over Van Persie. Van Persie, die is van de buitencategorie, die heeft veel meer krediet dan Kuit. Ik vind dat Kuit zeer wordt ondergewaardeerd. Hij komt technisch misschien iets tekort, maar het is niet voor niks dat heel Nederland met hem wegloopt. Behalve natuurlijk de echte kenners, zoals hier naast mij. Maar de meeste mensen lopen ermee weg. En ik vond hem vandaag ook weer uitermate nuttige dingen doen. Ook op het laatste moment nog. Ja, hij gleed een keer dat meeverdedigen. Maar nuttig ben ik wel met iedereen eens. En dat hij een fantastische wedstrijdinstelling heeft. Maar als hij aan de bal is, heeft hij nooit iets bepalends. Hij kan nooit een wedstrijd overwegen. Het is heel voorspelbaar. Ik heb ook nog een voorzetje waar de doelpunt uit kwam, toch? Het is wat. Ja. Die man kan niks goed doen bij jou. Nee, hij gaf een voorzetje. Hij gaat een voorzetje waar het doelpunt uit komt. Wat moet die man doen voor jou? Het is 5 wedstrijden, 1 voorzet, tel uit je winst. Nou, maar die man die werkt elke keer zijn geslag in de rond, is altijd heel belangrijk. Ja. Maar waarom zegt Bert van Marwijk, jouw idool, zeg maar inmiddels? Ja. Koning voetbal van maar morgen? Moet ik het altijd met mijn idolen eens zijn? Nou ja, je mag wel eens een beetje wat objectiever worden, ik Dirk uit. Oh nee, dat heeft niks met objectiviteit te maken. Dat heeft met een mening te maken. Ik vind het bijzonder armoedig. Het is een...
tweede linksback, linkshalf, die daar in de zone speelt. En hij is helemaal niet bezig met zijn aanvallende werk. Als hij op links staat, komt hij nooit bij de achterlijn. Maar als Bert van Marwijk hem als eerste op het formulier zegt, moet dat toch wel iets zeggen? Dat zegt, veel over de instelling van Bert. Bert gaat op zeker, dat zie je. Elia komt er 1 minuut voor tijd in. Maar die had ik naar een ander voordeel ook. En dat hebben we ook gezien. Dat de spelers in een bepaald moment dat Nederland heel goed draaide, dat ze alles op Robben gaan spelen. Ze spelen als het ware Robben in vorm, want ze hem niet kunnen bereiken. En dan gaat Robben gewoon goed spelen. En dan gaat zelfs een schitterende goal met zijn hoofd maken. Ja, maar ik vind dat Kuitje wel een beetje. Kijk, die jongen wordt op die positie gezet. En we kunnen niet van die jongen verwachten dat hij elke keer buiten omvliegt en met zijn linkerbeen die ballen voorgeeft. Dat zit er gewoon niet in, klaar. Nee, maar je zet hem er neer om te verdedigen dus. Nee, je zet hem daar neer voor de balans. En Bert zoekt dan naar de balans in de verdediging inderdaad. En dan kan je kan maar 1 ding zeggen, die jongen die vult perfect in vandaag. Precies. Weer een goede wedstrijd gespeeld. Meer mensen die spelen. Ja. Hè? Ja. Maar, ik weet, dit zit niet meer in als wat hij nu doet. Dit is echt het matje, dit. Er zit gewoon niet meer in. Ik denk dat er wel meer in zit als je een specifieke links buiten neerzet. Ja, maar dat zeg jij iedere keer, dat doet hij niet. Nee. Maar goed, al met al staan we gewoon... En hij heeft het gelijk weer aan zijn zijde, maar hij weer gewonnen. Ja, Koning Voetbal, hey, die column van jou, die komt nu goed uit, hè? Want anders ik heb een vooruitziende blik, want ik heb alleen die mafkees van gisteren een hand gegeven. En ik heb het ook, het is mij ook overkomen. Je bedoelt Henk de Gier, bedoel je? Dat je met jouw voorspelling goed zat? Ja. Ja. Om hem nou gelijk weer als een mafkees niet te zetten. Ja, maar ik heb die man toch waar hij bij was gezegd, hoe ik hem over hem dacht. Ik vind het onzin. Hoe is het met je hielsporen? Ja, nou, als ik daar last van heb, dan ga ik niet naar Henk de Gier. Nee. Want Henk de Gier die heeft altijd vroeger een baan gehad bij André van Duinen. Die zat in dat pak van ome Joop. Wat heeft dat nou mee te maken? Nee, dat is waar. Dat, was is, dat is ook waar, dat weet maar ik ook moet ik als ik ziek ben dan bij die man aankloppen? Omdat maar, de man ooit... Dat doet hij speciaal voor hem, dat pak aan. Hij heeft dat pak nog thuis. Maar omdat iemand ooit in het pak van ome Joop heeft gezeten, neem je hem niet serieus meer? Nou, nee. Als ik dan ziek ben, dan klop ik niet bij hem aan. Nee. Dan ga ik eerst nog een heel ander perfecte wedstrijd. Ja. De enige... Ik blijf zeggen, maar dat zeggen we al nu 5 wedstrijden... dat Van Bronckhorst mij echt ongelooflijk meevalt. Nou, en ik gunde hem die goal van ja, dat was, maar, het is, maar hij is fit. Ja. Hij is fitter als toen hij bij Feyenoord speelde dit seizoen. Hij stond ermee naar zondag. Fantastisch afscheid, hier, jongen. Ja, je riep het gelijk aan, dat doet het. Heitinga begon slecht. Ja, de eerste half uur begon heel slecht. Heel slecht. En onze vriend Boularouz is dat, ja, die jongen heeft de laatste 5 seizoenen 3 wedstrijden gespeeld. En dat zie je wel terug. Dat zie je maar wel ik terug. Vind eigenlijk Van Bommel het hele toernooi al heel goed spelen. Van Bommel speelt prima. Met die keeper die vandaag eigenlijk 2 houdbare ballen maar ondanks het feit dat die jongen zeg maar in de Nederlandse competitie speelt, speelde de Zeeuw ook. En als we geen Sneijder zouden hebben, met alle respect, dan kom je nooit zo ver. Die is toch de man die alles neerzet. Is eigenlijk de absolute vedette van ons. De beste speler ter wereld op dit moment. Ja. Daar ben ik van overtuigd. Okay, net een wordt de beste speler van het toernooi. Van ene Johnny de Mol die zei, vertel er even bij dat er nog nooit een speler is geweest die wereldkampioen geworden is en de triple gewonnen heeft. Dus Champions League, de beker en de landstitel. Dat is wel waar. Als hij dat gaat doen, is het de eerste speler in de historie. Dat geeft toch wel de grootheid van zo'n jongen aan. Absoluut. Nou, in de finale, wisten jullie dat? Ja, maar... Yes. Ja, hè! Hey, dat hebben we niet vergeten natuurlijk. Als we in de finale staan, dan mogen we geen serieuze onderwerpen aansnijden. Dan moeten we alleen maar onzin uitslaan. Nee, absoluut niet. Okay. Maar we mogen wel een beetje... kunnen we ook heel goed, dat hoor. Gevoel een beetje vasthouden, Johan. Het gebeurt niet zo heel vaak, weet je wel. 1 keer in de hoeveel jaar? Dat we in de finale staan. Toch? Ja, maar moeten we dan om de 5 tellen roepen van jongens, we staan in die finale? We staan! Absoluut! Want wij staan in die finale. Wordt over een integere, serieuze analist over zijn rug wordt er weer leedvermaak gecreëerd. Hè? Het is te droevig voor woorden. Hij was alweer leuk, René. Heb je hem gezien of niet? Ik vond hem wel weer leuk. Hij was leuk. Kijk, komt hij heel even voor de mensen die hem gemist hebben in Knudden. Ook vandaag weer. Johan zat op het toilet met een sigaar. En wat gebeurt er? Het alarm gaat af. Zijn vrouw had een rookmelder aangelegd. Ja, het blijft gewoon ontzettend leuk allemaal. En wij blijven ervan genieten. Toch, Kip, in de tijd toen jij zo idioot genoeg bij Sparta... en je had het resultaat gehad, had het wel gewerkt? Wat zeg je? Nee. Toen je zo raar deed bij Sparta, had het dan wel gewerkt opeens? Nou, dat weet ik niet. Dat heeft te maken met de kwaliteit van de spelers en een beetje geluk. En als het geluk een beetje tegen zit, dan... dat gaf ook aan dat ik begrijp, en dat begreep ik daarvoor ook al, hoe moeilijk dat vak is. Hoe moeilijk Van Marwijk het nu heeft. Ik heb Van Marwijk zien zitten. Daar let ik als trainer, let ik ook op de trainer. Van Marwijk heeft altijd zo gezeten. Maar vandaag zat hij dus zo. Dat zijn dingen dat de spanning steeds hoger wordt. Koud.
Maar hij gaat er wel heel goed mee om met het succes. Nu wordt er steeds gesteld dat het resultaat bepaalt dat die verhouding tussen die jongens zo goed is. Maar het kan toch ook zijn dat het al zo goed was omdat hij een bepaalde methode erop loslaat? Of nou, die verhouding was niet zo goed, want ik heb de jongens daar ook gesproken in Johannesburg. En er zijn natuurlijk ook wel brandjes geweest binnen die ploeg. Sneijder heeft ook wel eens zijn accenten gezet dat hij wilde hoe het bepaald werd. Als je de beelden ziet, ik heb die training ook daar gezien, dan praat Van Marwijk altijd met Sneijder. Dat is ook een beetje Van Persie tegen gaan staan. Maar Van Persie wordt wel even natuurlijk door de groep gecorrigeerd, neem ik aan. En het geluk dat die trainer zijn hand boven zijn hoofd houdt. En dat hij elke keer weer de kans krijgt om te spelen. Met z'n achter? Ja. Appeltje eitje natuurlijk, zondag weer. Die lopen we overheen over die gasten. Ja, of Spanje moet een goede dag hebben, maar anders moet een goede dag hebben. Anders zijn we gewoon wereldkampioen. Ja. Ja, die stemming heerst hier de hele tijd al. En alles op Robben. Alleen maar alles op Robben. Alles op Robben. Nee, maar en dan die kapte via na een half uur dat hij niet meer weet. Ja. En zeg, haal me er maar uit. Dit heeft geen zin meer. Is die man slecht? Oh, die is zo slecht. Ja, maar René, jij wil me toch niet wijsmaken dat een team die weggespeeld wordt door die kreupele Zwitsers, dat wij daar bang voor moeten zijn? Tuurlijk niet. He? VVSEH. Waar komt die vandaan? VVSEH, ja. Nou, dan wil ik eens testen of je er echt verstand van hebt. Waar komen die vandaan? Heerde. Wat zeg je? Heerde. Ja, precies. Ja. Hoe wist je dat? Dat staat hier op papier. Wat je een beetje had in die periode, je was over de top de hele tijd. Je stond te schreeuwen op tribunes, camera's die op je voorste voor je stonden. Je werd geschorst, je werd eruit gestuurd. Ik bedoel, je leek zo over de top in die periode. Nou, dat zou best kunnen. Maar wat was er aan de hand toen dan? Nou, omdat ik zo met die gasten meeleefde. En die jongens, dat waren allemaal jonge jongens. Die hadden zoveel tactische tekortkomingen. Dat zag ik op de trainingen. En die hadden dus coaching nodig. En als je dus met rijpere spelers, zoals in Cavalla, dan werkte ik met oude internationals. Die kon ik zo naar mijn hand zetten. En die begrepen al die dingen. Die voerden het ook 95 minuten uit. Maar dan heb je dus een verkeerde inschatting gemaakt, blijkbaar. Want dan kun je dus niet op dezelfde manier werken als met die oude internationals, zeg maar. Nee, maar dan moest ik wel tijdens die wedstrijd, moest ik dat corrigeren, omdat ze dat niet vol konden houden. Omdat ze bij die goede jeugdopleiding bij Sparta tegen leeftijdsgenoten speelden. En dan konden ze een mannetje laten lopen, want die wonnen wedstrijden met 6-1 tegen Ajax en tegen PSV makkelijk. Maar als je tegen dan jongens als Lenski komt te spelen, die wachten op het goede moment. En je bent nooit gewend om je man te volgen. Nou, en je krijgt dan een call tegen. Ja, dan moet belangrijk je is, ik was even benieuwd hoe je daarmee omging. Gelet op het feit dat je... Nou, heel volwassen. Ja, dat je toch weer gewoon aanschuift en bij jezelf denkt van, maakt mij allemaal uit. Maar ik weet hoe moeilijk dat vak is. Dus, en de kritiek, die horen daar gewoon bij. Hè. Als je dan maar van de kritiek van mensen die het voetbal gespeeld hebben, die weten hoe je een balletje moet raken. Mensen die toernooien bezocht hebben en de voetbal wekelijks, dagelijks volgen en hierover kunnen praten, daar heb ik respect voor. Maar niet die papegaai die dezelfde teksten overnemen die hij hier verkondigt, die lees ik terug in allerlei zogenaamde vakbladen, weekbladen, dagbladen en bij de pers die bij het station liggen. Jij bedoelt niet toevallig de column van Wilfred, toch? Onder andere, tuurlijk. Ja. Absoluut. Nou, dan moet je die maar eens in dat mooie oranje binnenzakje steken van je. Daar is hij, hè? Mijn oranje binnenzakje inderdaad. Nog één keer, laat het nog een keer. Want we staan in de finale, hè? Ja. Dat is veel belangrijker natuurlijk uiteindelijk allemaal. Frans, wat wordt het? Is een wedstrijd om naar uit te kijken, ouwe reus. Ja, is een clash, man. Ja. Ik bedoel, deze wedstrijd wisten wij van tevoren wat de uitslag zou zijn. Maar morgen wordt een echte wedstrijd. Daar is geen zinnig woord over te zeggen morgen. Duitsland-Spanje, geweldige wedstrijd. Ja, dat is geweldig. Dag dames en heren, goedenavond en hartelijk welkom bij VI Oranje. De finalisten zijn bekend. Nederland neemt het aanstaande zondag op tegen Spanje. We praten erover in deze aflevering van VI Oranje vanuit het Koerhaus in Den Haag. Scheveningen met Johan Derksen, René van der Gijp, Mark van Hintem en Casper van Koten. Van Koten vanavond uit je bol gegaan bij de wedstrijd? Nou, ik wou alleen maar even zeggen, ik laat een kutscheetje van plezier op dit moment. Want dat Spanje stelt natuurlijk niks voor en Duitsland is helemaal aan te schieten. Ik ben blij met deze finale en Jamie Lardell, die toch zaterdag in het voorprogramma van Prins staat. Kutscheetje van plezier nogmaals. Nee, ik vind het geweldig. Ik ben heel blij met Spanje. En dit is Dickie Derks of niet? Maar kijk, ik heb natuurlijk in principe een prima hoofd voor de radio. Dat was ook het uitgangspunt van de Dickie Derks imitatie. Maar ik denk, ja, ik moet hier toch, want de vorige keer was ik hier, toen liet je een fragment horen en toen zag die mensen toch een beetje kijken van wat is het. Dus ik denk, nou, ik pak deze en dan ben ik gewoon even op deze manier Johan, hè, een demagoog, zeg maar. Hè. Ja. Ja. Dus, als deze opgaat, dan ben je aan de beurt. Bij mij thuis liggen ze nou over de grond van het lachen. Is ze leuk, hè? En ik denk dat mevrouw vooral met dat kutscheetje weer erg blij is. Ja. Jij kan weer thuis komen waarschijnlijk, of niet? Nee, ik moet weer hier slapen. Maar ik zei het toch. Ja, maar het komt uiteindelijk, hè? Echt heel ergens anders. Je moet God op je blote knieën danken dat ze een mindere dag hebben.
Nou, maar als Nederland, als Nederland gewoon een goede dag heeft, in een goede vorm, dan is Nederland absoluut niet kansloos. Nee, Joon probeert hier een beetje het moreel hoog te houden, heb ik de indruk. Maar als daar een hele... Nee. Wordt het heel lastig allemaal. Ja, maar die mensen hebben toch oranje shirts aan? Nee, ja. Nee, kom op. Maar ja, ik kan nu niet zeggen, we gaan ze zondag naar huis spelen. Dat gaat niet lukken. Maar Nederland heeft 5 absolute topspelers. En Spanje ook. Ja. En daarom hoop ik maar dat deze zwakke WK, met weinig genieten, dat een explosie wordt met een fantastische finale. Het enige verschil bij hun, wat je ziet, Johan, is dat bij balverlies sluiten ze gelijk alles op de hoek in. Hè? En dat is training. Dat is het feit dat er 7 man, 8 man iedere dag met elkaar trainen. Zodra die Xavi balverlies leidt, ze proberen altijd balverlies te leiden op de zijkant. Hè? Nooit in de as van het veld, altijd op de zijkanten. Maar zodra die dan op de zijkant balverlies leidt, zie je gelijk die hele groep die kant heen gaan. En dan leef je hem weer in. Eén ding, dat deden die Duitsers niet. Die hebben geen enkele speler die met een individuele actie een tegenstander passeert. En als Robben er langs gaat, dan ontstaat er meteen een hele interessante situatie. Want dan moet het centrum gaan kiezen en dan krijg je afspeelmogelijkheden. En Van Persie die is geladen. Die wil het toch waarmaken. Ik ga gewoon met hem meedoen, hoor. Ik ben benieuwd. Dan kun jij dus bondscoach worden uiteindelijk dan? Dan word ik bondscoach. Ja, 500.000 mensen, zei je. Dan doe je het. Dan volg ik Bert op. Ja. Als Bert het wil. Nee, ja, maar dat zal Bert toch wel willen. Tuurlijk wil Bert dat. Ja. Maar dan wil ik wel Cookie als assistent. Maar dat kan niet. Zonder Cookie. Nee, maar dat kan niet. Cookie gaat mee met Bert. Ja, Cookie gaat mee met Bert. Die rijdt hem ook. Ook 1,5 miljoen netto. Ja. Cookie. Die Cookie weet ook niet wat er gebeurt. De duurste chauffeur ooit. Goed, hè? Het feest was dusdanig groot gisteravond, Johan, dat zelfs Wesley Sneijder op schoot ging zitten bij Jack van Gelder. De vraag komt nog, als we zondag de titel pakken, mag Sneijder dan ook bij jou op schoot? Vraagt Douwe Boonstra uit Leeuwarden. Nee, zijn vriendin wel eventueel, maar Sneijder niet. Maar ik zat tv te kijken en toen zag ik dat. En Jack was helemaal in de war, want die heeft laatst wat gezegd. En ik geloof dat een oranje speler daar een beetje boos over was. Dus Jack was in alle staten, want hij kon er niks aan doen. Hij heeft 1000 keer zijn excuses aangeboden. Ja, Van Persie was een beetje boos. Hij was teleurgesteld in Jack, was die. En nu was er een stoel te weinig. En Jack, de man die journalistiek bedrijft en ook al het programma Fiets hem erin zo leuk doet, journalistiek. En die kreeg Wesley op schoot. En die gaat zo om Wesley. Die had bijna een orgasme niet, want Wesley op schoot zat, maar van genot, want daar geilt hij helemaal op. Wat misselijk. Wat misselijk. Echt misselijke tv. Ik zeg Jack bij jou op schoot als we wereldkampioen worden. Voor geen goud. Maar ik had de indruk dat de jongens het wel leuk vonden, dat hij het wel fijn vond. Nee, Jack vond het leuk, want Wesley ging zelf ook uit zichzelf ernaast zitten, gehurkt. Want Jack maakt er zijn show van. Want Jack maakt overal zijn show van. Want hij is bijna net zo zelf ingenomen als Mart Smeets intussen, hoor. En dan moet je wat kunnen om dat te kunnen. Die is haast niet te overtreffen. Want iedere gast die daar geïnterviewd wordt, is een figurant. Want Mart wil en de vraag stellen, maar ook het antwoord geven. Ik heb nog een fan hier aan tafel zitten. Vond je hem ook goed vandaag of niet? Nou nee, maar dat is heel persoonlijk. Aan de ene verslaggever erger je en aan de ander niet. Maar dat is voor iedereen is dat weer anders. Heel veel mensen die ergen zich in even te Napel. Ik erger me daar niet aan. Ik zit te wachten op al die clichés tot ze komen. Ja, deze meneer die geeft zijn visitekaartje af. Ik zit al vanaf de eerste minuut te wachten. Ik denk, gaat even nog visitekaartjes afgeven. Ja. 18 karaat goud, de eerste goal. Geweldig. Maar ik hou van Evert. En misschien die stem die klinkt zo vertrouwd. En bij Frank Snoeks, dan zie ik altijd Adje Kulledeelstra rijden. Want die afficheer ik met schaatsen. Ja. En ik vind ook Adje wel van een hele lange generatie geleden, maar... Jawel, maar ik zie een schaatser. En Frank Snoeks maakt de fout. Je geeft hem een microfoon en hij denkt dat hij doorlopend daarin moet lullen. Maar de klasse van een verslaggever is af en toe ook je mond houden. Want hij hoeft mij niet te vertellen wat ik zie. Ik ben niet helemaal gek. Ik ben niet zo dom wat ik eruit zie. Nee, maar daarom vond ik juist die opmerking, hey, een mens op het veld zo leuk. Ja, maar dan ben je misschien cabaretier voor, maar ik vond het helemaal niet leuk. Maar ik kan niet zo goed tegen Frank Snoeks. En ik vind Jeroen Grütter bijvoorbeeld erg goed. En ja, die krijgt nu weer niet de finale, terwijl die jongen het heel goed gedaan heeft. En Snoeks staat blijkbaar hoog in de pikorde. Maar ik begrijp het niet. En voor de rest moet Snoeks dus daar niks van aantrekken. Want wij journalisten hebben niet zulke lange tenen, daar kunnen wij wel tegen. Maar ik vind niks. Nee. Maar Blatter zal er niet blij mee zijn geweest dat die man op het veld kwam. Hey, Blatter, is dat toch... Dus is die man die valt altijd.
Ja, dat is hem inderdaad. Nee. Oh ja. Ja, ja, nee. Ik vergeet dat wel eens inderdaad. Maar dat was bij zijn aanstelling, misschien weet niemand dat, maar bij zijn aanstelling in 98 is hij gevallen. Ja. En daar gaat hij Johansson omarmen. Die mochten elkaar helemaal niet trouwens. Nee, die haatten elkaar werkelijk. Ja. Ja. Hoe vaak hebben we dat nou gezegd? Zonder dit filmpje waren we geen avond volgekomen. Ja, dat is waar inderdaad. Grappig trouwens dat je Van Basten al kort pot zegt vandaag in een nieuwe VI. Dat anders komt morgen uit. Vergeet Marco van Basten niet. Die heeft ook een belangrijke rol gespeeld voor dit Oranje. Die heeft doorgeselecteerd en gezorgd voor een nieuw elan. Nou, dat is volslagen waanzin wat Korpot zegt. Van Basten die heeft minstens... Ik was zo vermoeden hoor, maar... Ja, Van Basten heeft 15 spelers laten debuteren die nu zoek zijn. Yildirim, Denneboom. Ik heb ze toevallig ook in die VI vanmorgen nog even opgezomd, daar zitten spelers bij en denk je in godsnaam... Meerdink. Meerdink, hoe ja, kunnen ze een oranje shirt dragen? Maar die vond ik nog niet zo slecht, hoor. Martijn Meerdink. Collins John. Collins John, bij Van Basten in oranje, hoe is dat mogelijk? Nou, allemaal naar Tashkent gegaan, hè, trouwens. Oezbekistan speelt hij nu. Oezbekistan. Ja, trouwens, dat is goed dat er nog even iemand... Vets Domino. Oezbekistan, ja, die noemde jij Vets Domino, hè. Die Collins John inderdaad. Oh, ja, ja. Even vertelt hoe hectisch het is na een wedstrijd in de mixzone. Twee vragen. Kees? Twee vragen. Arjen, met je hoofd? Ja, dat gebeurt niet vaak inderdaad, maar goed. Ja, super dat het dan op zo'n toernooi gebeurt en op zo'n moment. Ja, dat is natuurlijk top. WK-finale? Ja, ongelooflijk niet. Maar goed, we moeten ook rustig blijven en we mogen dit vieren en we mogen heel trots zijn. Maar we hebben nog steeds dat ene doel en we moeten echt die beker mee gaan nemen nu naar Nederland. Fuck, hè, als je dit ziet, als je zo in zo'n mix zo... Ik krijg steeds meer waardering voor Kees Jansma. Hè. We hebben nog nooit zo'n goede perschef bij het Nederlands elftal gehad. Want die hockeyer die willen we weer meenemen. Want heeft die hockeyer de lak aan dat hier miljoenen mensen in Nederland zitten te kijken en even een reactie willen. Maar Kees begrijpt dat. En dat doet hij heel goed, doet hij echt heel goed. En toen Van Basten rare beslissingen nam, heeft Kees alles gesust. En Kees is ook een man die meer is dan een perschef. Dat is ook een soort geestelijke vader van die hele ploeg. Wordt zeer gerespecteerd. Ja, we zagen hem ook als eerste het veld erin bij de doelpunt van de Nederlander. Ja, hij moet niet hysterisch gaan juichen, maar dat vind ik geen gezicht. Nee. Maar hij heeft inmiddels wel een pak aan, zie ik. Want dat hebben ze ook een beetje geadviseerd. Wie adviseert? Oh ja, Reinhold Oelemans adviseerde. Zo gezellig zal het toch niet zijn om voor dat nieuwe getrouwde stijl in Manchester te gaan wonen? Nou, ik vind Manchester een fantastische stad. Jij bent de laatste jaren niet in Manchester geweest, hoor ik. Want dat is echt een stad die heel erg is opgeknapt. Maar als je mag kiezen tussen Milaan en Manchester... Dan kies ik voor Manchester, ja. Ja, maar je hebt allemaal van die cd-winkeltjes... Ja, maar zo, rondom... Ja. Nou, inderdaad, ik weet daar hele goede cd-winkeltjes, ja. Maar rond, zie ik best in Jolante niet rondom zitten, Manchester kun je fantastisch in dat glooiende groene landschap wonen. Moet je maar zo Ruud van Nistelrooy vragen. Ja, James Herriot, gezellig. Nee, met die smog in Italië. Ik ben in Italië geweest, dan mocht je met de auto niet buiten van de smog. Dat is leuk daar in dat Milaan. Ja, nou ja, het gaat uiteindelijk allemaal om keuzes die wij niet hoeven te maken. Met die ultra-rechtse beweging daar. Waar gaat dit nou weer naartoe? We zitten rustig over het pittoreske Milaan. Hartelijk welkom, daar zijn we weer. Donderdag 8 uur in het jaar 2010. Weer een uitzending van VI Oranje vanuit het Koerhuis in Den Haag Scheveningen. Onderweg naar die finale van aanstaande zondag tegen de Spanjaarden. Hoe gaat het allemaal worden? We bouwen de spanning op. En dat doen we vandaag met Johan Derksen, René van der Grijp, Theo Reitsma en Frank Evenblij. De een wordt bondscoach, de andere heeft een eigen show. Ja, trouwens, de tussenstand op dit moment, René, is 32.681. En allemaal voor? Nee, er zijn 297 tegen op dit moment. Maar de rest is allemaal voor. Die zou ik een e-mail sturen. Maar die wil de Bert van Marwijk houden of zo? Ja, dat denk ik inderdaad, 297. Maar makkelijk. Zo ziet het. Kijk, het levert wel een mooi plaatje op, René. Ja. Dat pak, dat loopt als een tierenlier bij Piet Zomers, maar dat zou jou prima staan, dat pak. Maar Wilfred, heb jij al wel eens een bondscoach gezien die in de dugout met zijn blote voeten in een teltje met ijsklontjes zit? Hij zit er nog niet in, het is nog niet warm genoeg, althans niet voor René. Hij begint hier al trouwens. We zijn erachter gekomen dat Tatoe niet op het achterwerk zit, maar hij begint al bij het schouderblad. Maar wat staat er dan precies? Ja, we zijn niet verder gekomen. Een gebed? Ja, er staat, als het goed is, in het Spaans, voor altijd met elkaar verbonden. Maar we weten niet of de Wesley achter staat. Het kan natuurlijk ook zijn, Johan Derksen lik me reet. Ja. Ontspannen. Ja. Maar zover... En daar zou jij ook geen nee tegen zeggen? Nee. Ja. Om in de sfeer van het programma te blijven, kan ik je wel eens vertellen dat ik wel eens aan andere dingen, engere dingen gelikt heb.
Heeft dat ook verband met dat verhaal met Theo Reitsema in Mexico? Nee, dat had daar weer niets mee te maken, nee. Maar daar wil je waarschijnlijk niks over zeggen natuurlijk. Want wij weten al dat je een sigaar rookt op de pot, maar wil je ons ook onthullen waar je ook wel eens aan... Nou, nee, want... Aan je hielspoor. Ik kan je vertellen dat dat na zoveel jaar wel huwelijk wel tegenvalt, hoor. Ja? Ja. Want mijn vrouw die slaapt 's nachts als een roos, of ze doet net of ze slaapt als ik thuis kom, maar... Dan kom je tenminste een beetje tegemoet, dat is wel fijn dan. Ja. Waar gaat het over? Ja. Wil jij niet een keer een boek over die man schrijven? Nee, ja. Nee, maar dat is de kracht van dit programma. Dat gaat nergens over. Nee. Maar het is niet journalistiek, hoor, zoals bij de NOS. Nee. Want wij hebben Pieter Visser niet aan het woord. Theo, in wat voor gevoel ben jij in je auto gestapt? Ik neem aan dat je wel eens gekeken hebt de afgelopen week. Ja, ik heb wel gekeken. Heb je niet gedacht, is het wel verstandig dat ik aan deze tafel ga zitten? Dat is inderdaad wel bij me opgekomen. Ja, en dat komt nu weer bij je op waarschijnlijk, of niet? Ja, nou, nee. Let op je hoede, heb ik gedacht. Kom. Je kent ons toch, Theo? Ja. Hey? Ja, nee. Inderdaad. Ik begrijp René wel. René is heel gecharmeerd van het Spaanse voetbal. Die zit op de bank zeggen? Daarboven helemaal te genieten. En dat is ook zo. Dat is leuk om te zien. Maar de kracht van het Nederlandse voetbal moeten we niet onderschatten. Want als we de spelers tegen elkaar af gaan strepen, dan vind ik niet dat wij mindere spelers hebben dan de Spanjaarden. Dat is misschien wel aardig om het even... We hebben het ook op kaart gezet, inderdaad, wat jij zegt. Om die spelers tegen elkaar af te zetten. Dan meen je oprecht dat we eigenlijk op elke positie er niet voor onder doen. Als je hier zo'n beetje kijkt. Is Sergio Ramos beter dan Van der Wiel, René? Nee, ik vind Van der Wiel beter dan Sergio Ramos. Capte Villa van Bronckhorst? Dat vind ik gelijkwaardig. De spitsen van Percy Villa? Vind ik Villa veel beter. Maar zijn spits, dat is een spits. Dat is echt een spits, bedoel, inderdaad, ja. Onze vriend maar Iniesta, Xavi, dat zijn jouw mannen, hè? Dat zijn de mannen die het helemaal gaan bepalen dit weekend. Ja, en als ik Wesley Sneijder daar tegenover zet met Van Bommel... Ja. Het zijn andere types, maar dat zijn ook wereldtoppers. Maar nu gaan we zeggen, wat Sneijder zegt, je moet vanaf het begin moet je die achterhoede afjagen. In balbezit moet je naar voren durven spelen. Dan moet dus Matthijssen en Heitinga op de middenlijn gaan spelen. Mm-hmm. Dat durven ze niet. Dat doen ze niet. Want dat kan... Hè? Gaan ze niet doen. Nee, dat gaan ze niet doen. Dus wat ga je? Die gaan zeg maar een meter of vijf van hun eigen 16 spelen. Dan kan je al niet meer voor... afjagen, dat kan niet. Wordt dan krijg je dat veld... Ja, wordt veld 80 meter bij helemaal geslagen. Dus je gaat terugzakken tot de middenlijn. Nou ja, dan is het afwachten hoe makkelijk komen ze in hun spel. Goedemiddag. Koffie. Lekker vers. Ik zag Maradona ooit debuteren in een wedstrijd tegen Nederland zelf al. Die werd in Bern gespeeld en ja, toen moest je wel onder de indruk van de voetballer Maradona komen, want het was werkelijk een bezienswaardigheid. En daarna ging je die man volgen en het was echt een fenomeen. Het is nooit een Cruijff geweest, vind ik, want ik vond het niet zo'n regisseur, maar het was wel een geweldige voetballer. En ik was in 1986 in het stadion in Mexico toen Argentinië tegen Engeland speelde. Dat was een beladen wedstrijd, want je had toen de Falklandsoorlog. Dus er zat ook nog een hele politieke kwestie op die wedstrijd. En dat gaf extra veel druk. En ik weet nog wel, het was bloedheet en ze waren aan elkaar gewaagd. En die Engelsen die speelden niet slecht, want die speelden met hun hart. Want die oorlog speelde wel degelijk een rol in die wedstrijd. Ja, en toen kwam er een hoge bal. En de kleine Maradona die kopte toen de bal boven de vuisten van Peter Shilton in het doel. En vanaf de tribune zagen wij eerlijk gezegd niet dat het een hensbal was. Maar we vonden het wel heel vreemd. En ik moet Theo Reitsma de credits geven. Die had wel een monitor, maar die zag in één oogopslag dat het inderdaad hens was. Nou, dat was natuurlijk een geweldige toestand. Een grote rel rond de scheidsrechter. En die kende die goal toe. En vanaf dat moment was ik niet objectief meer over Maradona. Want die had het toen plotseling over de hand van God. En ik vind dat je op zo'n manier niet juichend een titel kunt vieren. En dat deden Argentijnen wel. Sterker nog, dat hele land ging uit zijn bol. Want ze hadden de grote vijand Engeland verslagen. Maar wel op een hele smerige manier. Daarna ben ik anders naar Maradona gaan kijken. En dat kwam ook omdat hij eigenlijk nog louter bij rellen betrokken was. Hij is aan de drugs geweest.
Hij heeft in een afkikcentrum op Cuba gezeten. Hij heeft fiscale problemen gehad. Hij heeft met een geweer op journalisten geschoten. Huiselijk geweld was hem niet vreemd. En nu gedraagt hij zich als bondscoach werkelijk als een dorpsidioot. Ik vind het ongekend dat iemand met zo'n verleden het boegbeeld van het Argentijnse voetbal kan worden. En ik vind het al eerlijk gezegd ook niet zo erg dat hij afgegaan is in Gieter. Want een man met het verleden van Diego Maradona, die hoort geen bondscoach te zijn. En die hoort niet de vaandeldrager te zijn van een land. Dat kan hij in zijn zak steken. Ja, dat weet hij weer even. En hij zit mee te kijken, dat weet je elke avond. Hij is trouwens al een tijd niet meer gesignaleerd. Hij is sinds zondag niet meer opgedoken. En de verhalen zijn dat hij zwaar depressief op dit moment thuis zit. En andere dan is hij dus niet geschikt voor die baan. Een Argentijnse media meldt dat hij misschien de politiek... ...te overtreffen om het beest helemaal naar de kutkloterij te helpen. Maar ik heb de redactie gevraagd om dat op een speciale plek te doen. En ik doe dat vanuit de kamer van meneer Derksen zelf. Ik had niet verwacht dat het zo netjes zou zijn. Maar ja, het wordt natuurlijk opgeruimd, maar wat is dit, joh? Jolantebekers? Nou, dit is natuurlijk ook lulligheid troef. De libellen. Dat verwacht je er ook niet. Even kijken wat er verder nou in de kamer van Derksen te vinden is. Jemig. Wat is dit, joh? Wat is dit? Dit verwacht je toch helemaal niet bij... Bij Johan zie ik hier de gené in rond huppelen. Tjenig, de pemig, joh. Wat is dit? Serieus? Slaapt zijn vrouw hier ook? Ja, een man, een woord, zeg ik altijd maar. Er is geen woord aan gelogen, je ziet het. De opzij, een lekker sigaartje en kak hem maar. Mensen zeggen, organisaties zelfs, werkgeversorganisaties zijn er niet blij mee. Die willen dat het, als wij wereldkampioen worden, voortaan een nationale feestdag gaat worden, 11 juli. Nou, dat gaat me wat ver. Maar het is natuurlijk wel zo dat als Nederland werkelijk wereldkampioen wordt, dan is de hele voetbalgeschiedenis naar de bliksem, hè? Dan hebben we een nieuw fenomeen, dat is dit wereldkampioenschap. En dat heb ik me wel eens afgevraagd. Ja, 74, 78 en die hele loopbaan. En al die types uit, die spelers uit de jaren 60, 70... Die stellen niks meer voor. Die stellen niks meer voor. Ja. Maar dat vind ik altijd het leuk aan het Gouden Binnentrio met Abel Lenstra, ja, Kees Rijvers en F.A.S. Wilkes. Die konden nooit een wedstrijd winnen. Nee, maar zo goed waren ze. Ja. Maar dan daarna ook, die categorie, die is helemaal weg. Ja, en Bert uit... De Worp. Wordt de beste coach aller tijden. Koning voetbal. Ja. Ja. Ga jij nog gekke dingen doen, joh? Je had dus, nee, ik hou helemaal niet van feesten. Carnaval vind ik het ergste wat er is. En dan moet ik hossen en dan moet ik een Jup Holland Jup shirt aan. En ik wil dat niet. Maar ik ben wel ontzettend blij en ik kan dat als geen ander verbergen. En ik ga dan lekker naar huis en ik doe de deur op slot. En dat gejengel moet ik niet hebben. En dan heb ik het helemaal naar mijn zin. Sigaartje erbij, jij lekker heel ver weg in Den Haag. Fijn, hoor. Beneden in de Crazy Pianos waarschijnlijk, even zien. Ja, ongetwijfeld. Ja. Hollandstalig, hoop ik. Ja, dat moet zweetend raden. Je kent ze inderdaad allemaal. Allemaal! Ja, maar... Ik zit dan in de auto, luister ik al naar de radio en dan heb je Jack van Gelder. En langzamerhand ben je al niet meer objectief over Jack van Gelder. Nee? Nou, ieder normaal denkend mens kan nooit objectief over Jack van Gelder zijn. Ik vind dat Jack van Gelder de enige aantoonbare man is die in het toernooi is gegroeid. Ja. Maar die, kan je heel duidelijk... die gaat dan schreeuwen met overslaande stem. Maar niet omdat hij blij is, maar omdat hij een cd'tje van zijn wedstrijd uit wil brengen als Nederland wereldkampioen wordt. Als ze met twee verslaggevers zijn, dan heeft die andere verslaggever de goal. En dan gaat Van Gelder als een soort Theo Komen in het kwadraat blaren. Want dat komt op een cd en dat wordt dan nog... Jaar in jaar uit wordt zo'n goal dan weer uitgezonden. En Johan, weet je niet op daarover. Dat vindt hij heerlijk. Laat Jack nou gewoon lekker zijn ding doen. Ja, hij is het niet waard om hierover op te winnen, maar ik doe het toch. Ja, Jack is gewoon een prima gast. En hij is buitengewoon een populaire radioverslaggever. Dat blijkt uit alle polls in de kranten. Ja, maar ik vond Theo Komen ook een parodie op een radioverslaggever. Dat was een
pure volksverlakkerij. Hij riep maar wat en er waren geen tv-beelden bij om het te controleren. Een hele onbetrouwbare radioverslaggever. Ja, ja. Ik ga ervan uit als een verslaggever wat zegt, dat het waar is. Ja, maar je moet ook nooit radioverslag bij televisie, dat moet je nooit combineren. Nee. Aan loopt een seconde... Nee, maar komen was vermakelijk, net zoals Maradona vermakelijk was. Maar ze besodemieterde de kluit. Ja. Nou, Theo Komen had niet zo'n verleden als Maradona, die was wel wat... Nou, ik kan over Theo Komen, ik zal het niet doen. Maar Theo Komen had echt een heel vervelend verleden, kan ik je vertellen, ja. Is dat zo? Dat wist ik niet. Maar... Zeg alleen maar ja, we gaan niet in details. Er is een boek over Theo, lees dat. Koop het boek, Theo Komen. En wat staat er in dat boek? Het is een mooi boek om te lezen. Bij de slechte kun je het kopen voor 1 euro. Ja, maar bijvoorbeeld, nee, ja, het is al onbekend, want er staat in dat boek. Maar Theo Komen, die had vroeger een opleiding voor pater gehad. Maar het begon hier en daar te jeuken en toen is hij ervan afgegaan. En Theo Komen had een kind bij de zuster van zijn vrouw, bijvoorbeeld. Nou, dat is vrij ongebruikelijk in bepaalde families. Ja. Ja. Bij het Engelse elftal gebeurt dat. Maar dat staat gewoon in dat boek, dus ja, dat staat in. We verraden niets. Nee, we lopen over. Dus want anders hadden we het niet gezegd. Nee. Ik lig altijd achter, zeg ik altijd. Oh, ik word neergezet als een soort rokkenjager. Dat vind ik ook niet netjes. Nee. De finale. Ik denk de finale. Dat wat gaat het worden? Gaat dat altijd zo? René, wat denk jij? Spanje, Nederland... Nederland, Spanje. Maar dit is net de lama's, denk ik, of niet? Ja, maar bij de lama's staken we elkaar ook echt met mes in de kleedkamer. Ah. Dus, It's a sunny old game. Heb je Haroon? Oh jee. Hij heeft zijn teennageltjes geverfd. Geverfd. Ja. Die is ook zo nicht als een paard, hè, die Ronaldo. Ja, daar lijkt het wel op, hè? Ja, natuurlijk, man. Daar doet zij niks aan af, hè? Nee, tuurlijk, hij zal wel van 2 walletjes, maar op zich, als je hem zo bezig ziet, zo met dat broekje en die teennageltjes, dat is niet goed. Hij oogt iets minder atletisch op deze manier. Ja, hij krijgt borstjes. Ja. Cupmaat A heeft hij nu. Zie je het? Die blatten, volgens mij, jij moet hem niet, maar daar zijn er 3 van. Het is niet elke keer dezelfde. Nee, want die man maakt een topfitte indruk. Ja, dat is onvoorstelbaar. Die zie ik ook overal. Maar die vliegt niet economy class, denk ik, Evert. Wat denk jij? Binnenland, Blatter, nee. Nee. Jij weet dat niet, maar die viel en daarna weer terug is niet dezelfde. Nou, die viel had zijn enkel gebroken. Ja. Maar die daarna weer... Kijk, die je daarna weer ziet, is een andere. Dit is een hele andere weer. Dit is de neef. Johan heeft toch ook een neef? Die hoor ik vanmiddag op de radio. Ja, Dickie Derksen. Derksen. Die heeft hier 2 keer aan tafel gezeten. Dan, die kent hem niet. Okay. Ja. Oh, die heb je niet gezien, die aflevering. Nee, die heb ik niet gezien. Nee, ik was een keer aan het sappen. Je moet wel kijken natuurlijk. Ja, ik zap of zap ook. Ja, jij zap, wij zappen. Ja, nee, tussen 1 en 7 zap ik steeds. Oké. Okay. Die heb ik altijd hoog op het vaandel staan. Toen ik nog voetballer was en toen werkte hij bij de Trenschoningse pers. En de derby Veendam-Groningen. En die tijd hield je nog plakboeken bij. Nou, jouw verslag, Evert, dat staat met een gouden lijst erom. Want jij vond mij een geweldige voetballer. En ik zou nog een heel eind schoppen. Dus je had er geen verstand van, maar nog bedankt. Ik heb er altijd wel kijk op gehad, Johan. Wacht, we maken een fout. Trappen we er toch in. We hebben het over de huldiging. Ja. Dat is niet goed. Ik vind het iets aandoenlijks hebben om het nu al over de huldiging. Ja, dat is eigenlijk... Maar ik hoor mezelf... We spelen maar tegen Spanje. Daarom. Ik hoor het mezelf zeggen en ik denk... Ja. Ik laat jullie dat je het maar al over de verslaggevers van de huldiging hebt. Dat is ik laat jullie maar een beetje lullen, joh. Maar die kale man kan lekker thuis blijven. Maar daar hebben ze John van Vliet. Ze hebben John van Vliet aan neergezet omdat het toch niet doorgaat. Die kan lekker een brunchje nemen hier de volgende dag. Nee, maar die heeft nog nooit een journalistieke vraag gesteld, die van Vliet. Dan is Jack van Gelder veel beter nog, vind ik. Maar wij winden ons nu al op, inderdaad. Ja, dat is niet goed. Ja, pas eigenlijk als ze Kees Jansma van die boot afgooien, dan gaan die woonarken pas om. Ja, precies. Dat ken me niet. Dat is een tsunami. Ja, er wordt... Maar ik denk wel dat Jansma heel teleurgesteld is als hij niet het water gegooid heeft. Ja, nee, die moet het water gegooid. Ja, maar Kees zal ook op die boot zitten. Als we al op die boot gaan zitten, zit Kees er ook op. Ja, Kees regisseert alles tegenwoordig. Niet van die boot gooien vlak bij Artis, anders is hij nog daar gelogeerd. Daar ben je zo kooi. We zitten hier te lang, heb ik de indruk. Wat had je gedaan met het gestoei, vraagt nog iemand aan het begin van deze uitzending. Hoe had je het commentaar erbij gegeven? Maurice van Rating uit Herten. Bij wat wij net deden, wat er toen gebeurde. Hoe had je daar commentaar bij gegeven? Ik gewoon lekker laten gaan. De messen worden geslepen, zegt hier iemand. Of het wordt onvriendelijker.
Het wordt onvriendelijker. Dat is allemaal gespeeld, ik, hoor. Ik vond, ik vond het wel meevallen. Ik, gewoon lekker laten gaan. René zat mij zo, laat lekker tikken. Gaan, die twee. Lekker, lekker is dat. hier buiten, als wij in een kring om jullie heen staan. Dat vind ik heftig. Dat dan gaat goed, alle... Nee, maar Johan. 35 dagen met Wilfred Gené op je lip. Ja. Ik geef het je te doen, ja, absoluut. Het is een soort taakstraf. Ja. Ja. We hebben nog weer 2 jaar bijgetekend, dus dat wordt hartstikke leuk. Gaan jullie nou een talkshow doen bij RTL? Ja, daar wordt over gesproken. Dat heb ik gehoord. Ja. Ja, maar weten jullie dat zeker? Nee. Het schijnt iedere dag van 7 tot 12. Ja. Ochtends. Ja, we gaan net zo lang door dat er helemaal niemand meer kijkt. Nou, dan hoeven we niet zo lang door te gaan. Nul zit, dan zeg jij, we zijn maar tv is natuurlijk heel opportunistisch. Hè? Want ik ben dan de enige nog van het eerste uur. En ik zit nu 12 jaar hier te oreren. En er is nog nooit iemand op het idee gekomen om ons dagelijks iets te geven. En nu hebben we voor het eerst in 12 jaar hebben we echt goede kijkcijfers. En nu gaan alle remmen los. Hè? Ja, ja. We hebben het maar voor het uitkiezen. Zondag 11 juli met jaar 2010. Het is niet de avond geworden waar wij met z'n allen op hoopten. We gaan toch terugkijken met Johan Derksen, René van der Grijp, Jan-Joost de Gangelen en Gerald Vanenburg. De eerste 20 minuten vond ik Spanje echt briljant spelen. En dan moet Nederland ook een rode kaart hebben in principe. Ja, misschien wel twee. Maar daarna had ik nog steeds het gevoel dat er wel wat in zat. Kijk, zolang zij die goal niet maken, hè, de eerste 20 minuten was briljant. Maar dat komt... Omdat ze uit moeten kijken met 50 meter in je rug spelen met Pujol kan niet meer. Nee. Die beloopt het niet meer. Dat zag je wel een paar keer. En dat zag je een paar keer. En dat is levensgevaarlijk. Dan moeten ze een type Douglas dadelijk hebben die dat wel kan belopen. Jan-Joost? Nou ja, ik ben eigenlijk nog een beetje kapot ook. Ja. Maar vooral omdat het zo onwaarschijnlijk spannend was. Ja. Ik vond het eigenlijk een slechte wedstrijd. Ik heb, Eerste helft. Ja, van Nederland. De eerste 20 minuten Spanje vond ik. Ja, goed, maar ook niet echt levensgevaarlijk. En wat jij zegt, hè, volgens mij 20 seconden voor tijd krijgt Robben toch weer één keer een kansje. Ja, en dan moet weer een fantastisch paasje van Sneijder. En dan kan die korte hoek weer schieten. En, ja, dan denk je toch, ja, misschien kan het wel. Ja, dat... Maar ik kan er eigenlijk niet zo goed mee leven. Ik vond eigenlijk dat deze wedstrijd een penalty-serie verdiend had. Als we dan verloren hadden, had ik hem kunnen leven. Nee, ik vond dat de Spanjaarden de overwinning wel gewoon verdienden. De eerste 20 minuten hebben ze echt 3-4 kansen gehad. Echt. Ja, maar echt. Wij hebben vooral achter de feiten aangelopen. Ja, we hebben wel achter de feiten aangelopen. We hebben een geweldige inzet getoond, maar we liepen voetballend achter de feiten aan. Het is ook de indruk dat sommige mensen niet weten dat we verloren hebben. Ja, ik wil niet volgens mij slapen ze. Maar er staan hier een paar feesten vieren, alsof we de Wereldcup is binnengehaald. Ja, dat is zo. Maar ja, aan de andere kant is het knap, fantastisch. Tweede. Het is heel vervelend, maar ik denk wel dat Spanje verdient vandaag. Ik vond wel irritant dat mekker de hele tijd van die Spanjaarden op elkaar. Ja. Was die voorgaande wedstrijd toch niet? Even het Museumplein, jongens, hier. Kijk, iedereen eruit af. Ja. Meer dan, hoeveel was dat? 125.000 mensen. Ja. En probeer dan dat tram maar weer eens te pakken. Dat is niet echt makkelijk natuurlijk. Nee, dat geloof ik niet, nee. Ik heb 9 voorlopig nog niet. Nee, nee, je kan wel een taxi bellen, maar dat wordt ook niet eenvoudig. Door, deze kan je hebben, toch? Maar naast Van Bommel, of naast de jongen in de eerste helft met die onwaarschijnlijke achterlijke trap. Van Bommel ook een overtreding van achter, hè? Als je een beetje pech hebt. Ja, en ik vind dat Van Bommel en Robben zich weer heel vervelend gedragen hebben met gebaartjes en vragen om kaarten en vervelend doen. Dat hoort niet, dat hoort niet. Nou, Robben had ons... Verlies dan als kerels. Ja, hij was een beetje aan het piepen, hè, Robben? Ja, terwijl, die
Terwijl hij gewoon die bal binnen moet leggen. He? Ik vond die Van der Wiel ook weer echt geweldig spelen. Ja, Bronckhorst ook, hè? Ik vond hem begin niet zo sterk, hoor. Nee, maar op het eind was maar van Bronckhorst ook, hè? Laatste van Bronckhorst, die heeft een heel goed toernooi. Echt geweldig. Nee, maar dit echt, ze zat totaal niet meer in als wat ze vandaag gedaan hebben. Dit was echt 100%. Ja, of Robben maakt die bal. Maar het was zo'n pech dat hij dus zeg maar recht voor die keeper kon. Ja. Hè? Dat is zo'n pech. Eigenlijk zou hij een beetje van rechts of een beetje van links hebben moeten komen. Maar je kon er nu recht op af. En de enige eigenlijk, of niet de enige, er zijn er meer. Maar die dat echt tot in de perfectie beheerste was Bergkamp. Hè? Ja, ja, daar word je weer even ziek van, Jan Joost. Wij worden er ook een beetje ziek van. Hè? Ja. Ja, maar je kan er ook zo weinig. De conclusie is ook inderdaad wel van gewoon van top te doen. Maar je hebt er ook helemaal niks aan kunnen doen ook gewoon. Het is terecht. Nee. En achter de feiten aanlopen, dat zag je ook. Volgens mij zei Snoes ook. Ik geloof, hoeveel hadden we? 10 gele kaarten. Ja. Ook wel gewoon omdat het moet. Ja, ja, ja. Was niet ja, bij te houden. Je moet ook kunnen verliezen in het leven, weet je wel. En als je nou die mensen beter zijn, dan heb ik daar helemaal geen moeite mee. Ze hebben het fantastisch gedaan, alles eraan gedaan, zat er niet in, punt uit, over tot de orde van de dag. Ja, het is allebei verschrikkelijk. Maar natuurlijk omdat je zelf erbij bent en je had zelf kampioen kunnen worden. Ja, vond ik dat toen op dat moment erger. Maar nou voor de derde keer, ja, dat is, kan je niet trots op zijn. Moet ik zeggen. We worden de losers van het internationale voetbal. Weet je wat het ook is, Wilfred? Kijk, nou, de losers van het nationale voetbal. Ik vind als je als keuterlandje in die hele grote mensenwereld 3 keer in de finale speelt, vind ik je geen loser, hoor. Ja, maar 3 keer 2, dus wat ergste is Joop Zoetemelk. Ja, ja, Johan. Nee. Kijk, je zou... Ik ben met deze wedstrijd ben ik wel met Van Marwijk eens, weet je. Kijk, die andere wedstrijden had ik nog wel, joh, speel wat moediger, man. Tegen Slowakije en tegen Japan en tegen Cameroen. Maar als je deze wedstrijd moediger had gespeeld en je had met Van der Vaart begonnen en Elia begonnen, was je helemaal kleurenblind getikt. Dat had totaal geen zin. Van Persie, hoe was die? Nou, Van Persie heeft ontzettend zijn best gedaan. Die heeft het hele toernooi ontzettend zijn best gedaan en... Niet één echt geslaagde actie waar dreiging van. Hij is dus niet geschikt in dit systeem om de spits te spelen. En hij is niet te benijden. Robbo op rechts en een rechtspoot op links. Hij krijgt van de vleugels geen enkele bal. Maar had hij het dan niet moeten opeisen van tevoren? Want hij wilde 9 zijn, toch? Hij wilde 9 maar dan zijn. Had hij rechts buiten gespeeld. Ja. Want ik denk dat Wesley Sneijder zeer terecht de 10 krijgt. Terecht. Maar had hij beter dan als rechts buiten kunnen fungeren? Dat zou best zijn. Ja, maar dat is achteraf van Koen de Kont kijken. Ik begrijp wel, die jongen heeft het Engeland succes centraal. En je denkt, dat wil ik continueren. Alleen, ja, hij krijgt daar nog wel eens ballen van de zijkanten, maar hier in Nederland niet één. Nul. Want Robben gaat voor de actie en Kuyt gaat terug, die staat linksback mee te verdedigen. Maar achteraf, Johan, hè, als je dat, dan had hij achteraf beter kunnen kiezen wat wij vooraf zeiden, om hem op links te zetten en Kuyt in de spits. Want nou moest hij zoveel meters maken om bij de goal te komen. Dat want ik denk, als je gaat analyseren wat die jongen voor werk verzet, niet normaal. Geweldig is. Ja. Die moet hevig teleurgesteld terugkeren, want die heeft er alles aan gedaan. En die heeft totaal geen indruk achtergelaten. Maar hij heeft het hele toernooi ook geen glimlach, geen oprechte glimlach op zijn gezicht gehad. Ook niet als ze wonnen in de halve finale kwamen. Maar die jongen kan nooit plezier gehad hebben aan voetballen. Nog een beetje, Johan? Nou, ik ben wel het einde van de Latijn. Ik zag een gaapje inderdaad. Ja. Je bent kapot en dat zijn we misschien met z'n allen wel een beetje. Weet je waar ik me ook een beetje over opgewonden heb, maar dat is heel iets anders. Nou? Voor die wedstrijd staan ze daar en dan krijg je eerst die oplichter, die president Suma. En dan Blatter, die trippelt er achteraan. Maar daarachter loopt Michael van Praag trots te zijn, volgens mij. Ja, lijkt het? Ja? En dat, die is dan voorzitter van de KNVB. Maar dan denk ik van Praag, joh, distancieer jij nou van die twee rampcriminelen? Daar wil jij toch niks mee te maken hebben? Maar Van Praag wil graag een functie met de FIFA, maar die slijmt dan mee. En wij moeten dat WK met zo'n makker als Blatter helemaal niet willen hebben, dat Blatter 6 weken minister-president van Nederland is. Maar die is 100... Dank u wel, hoor. 1 voor die meneer. Ja, nog 1. Maar ik vind, daar mogen we best eens wat kritischer op zijn, want die officials in Zeist, die willen de WK hier niet omdat het de feest van Nederland is, maar omdat ze dat zelf aantrekkelijk vinden, want ze creëren eervolle functies voor zichzelf. En ik vind het te gek voor woorden dat zo van Praag achter Blatter en deze Zuma aantrekt. Want dat moet je als Nederlander niet willen, vind ik. Die Blatter, was dat die man die ooit... Die Blatter was het, ja. Ja, hè? Die, hè? Ja. Nee, dat we nog even weten dat het om diezelfde Blatter gaat. Maar die Johan, die is 114, die haalt dat niet tot 2018. Nee, maar je moet nu wel zaken met hem doen. Ja, dat is... En je ziet nu 1,7 miljard verdient de FIFA. En de mensen in Soweto, die wonen nog onder erbarmelijke omstandigheden. Alleen in de schaduw van Soweto staat een fantastisch stadion waar 95.000 mensen in kunnen.
En die zullen nooit meer komen. Nee, eens. En ze hebben voor 4 miljoen geïnvesteerd in vliegvelden, in mooie undergrounds. En de gewone, normale Zuid-Afrikaan heeft er niets aan. Ik ga trouwens er even nakijken, Jo, maar het was Van Praag niet. Het was een andere man met een kaal hoofd. Dan leek hij heel erg op Van Praag. Ja. Dat moet eraan zijn. Ja, soms word je er even stil van. Ik weet niet of jullie dat ook hebben, maar ik vind het toch nog wel een beetje lastig. Kom op, joh. Hey, ik heb bij Veendam gespeeld, dan wonnen we nooit. Nee. Jij wilde eigenlijk, als het mis zou gaan, misschien Dirk Kuyt de schuld geven. Maar die kon je ook niet echt van. Nee, want die heeft weer hartstikke hard gewerkt. En op een gegeven moment moest hij mee verdedigen als linksback. Maar toen zag je dat hij niet kon verdedigen. Toen ging die vent eromheen. Dat was bijna een doelpunt. Want hij is er dan wel. Maar echt verdedigen kan hij ook niet. In de weg lopen wel. Maar die man heeft zoveel inzet. Dat je eigenlijk hem niks kwalijk kunt nemen. Dat hij niet aanvallende acties toekomt. Want Elia kwam erin. En het was voor het hele team geen verbetering. Hou jullie nou een beetje. Ik hou toch een beetje een onbevredigd gevoel over het hele toernooi. Nee, joh, moet je nou eens kijken. Maar waarom niet? Alle grote landen van de wereld zijn hier. Brazilië, Argentinië. En wij als Nederland met onze 16 miljoen inwoners met een failliete eredivisie. Wij spelen die finale. Het is geweldig. Jawel, nee, maar qua prestatie is het wel geweldig. Maar ik bedoel, je hebt toch ook als liefhebber dat je... Als ik nu denk aan het, heb ik al eerder gezegd, aan het EK van 2 jaar geleden. Dan herinner ik me de wedstrijden van tegen Frankrijk en Italië. Mooi spel, snel spel, fris spel, aanvallend. Nou. Tuurlijk, we lagen eruit tegen Rusland en het was klaar. Maar dat zijn wel de wedstrijden die ik me kan herinneren. Welke wedstrijden kun jij over 2 jaar geleden... Ik vind, in dit toernooi hebben we niet echt wedstrijden gezien dat je 1,5 uur op het puntje van je stoel zat. Als het spannend was, waren we al tevreden. Ja, ja. Toch of niet? Zijn we verwend? Nou, Duitsland-Engeland was enerverend. Op het eind wel, Duitsland-Argentinië. Ja. Ja. Bert van Marwijk heeft zojuist gezegd, Bert van Marwijk zei, de beste ploeg heeft gewonnen. Ja, weer geen spel tussen. Nee, dat is zo voorspelbaar. Foutloos. Dat het juist is. Ja, je blijft hem gewoon hoog in het vaandel houden. En op zich is het ook logisch als je de finale had. Maar het zou zo mooi zijn geweest. 125.000 mensen op het Museumplein die onderweg zijn naar huis. Toen hij die gaat eruit ging, dacht ik bij mezelf... Dit kan ook een goed moment zijn om helemaal niet meer te voetballen. Gewoon helemaal niet meer te voetballen. Allemaal terug en alleen die bal nog maar de tribune in te jagen. En het gekke is dat ze dat niet deden. En daar snapte ik helemaal niets van. Ik denk, ga terug, eigen 16. Ja. En schop ze naar voren. En dan ben je levensgevaarlijk. Want dat kan nu. En zeker met want je hebt een reden. Ja, je speelt met een man minder. En dat hebben ze niet gedaan. En daardoor kwamen die Spanjaarden... is helemaal in de wedstrijd en daar heb ik niks van begrepen. Helemaal, en die kans krijg je ook zo, hè? Die wordt gewoon eigenlijk naar voren gejast en dan loopt die Robbe, die loopt die pion eraf. Ik snap er helemaal niks van. Ga lekker terug met zo. Daar komt die kans uit, hè? Ja, ja. Maar daarmee bedoel je gewoon aansturen of die penalty's dikke neus al alleen maar. Alleen maar. Ja, niet eens meer op de counter, gewoon alles in de niks meer doen. Voetballen konden we het nooit. Want je hebt een reden. Ja, je hebt een reden, je speelt met 10 man. Ja, en zij hebben het gevoel we moeten scoren, dus we gaan er steeds meer uitlopen. Ja, ik denk voetbal niet meer, joh. Voetbal niet meer. Het was nog een minuut of 8. Maar dat deed ze ook niet echt meer, toch? Spelers, denk je, hebben nu een transfer afgedwongen. Die gaan er voor onze keeper. Van de Wiel. Van de Wiel. Suarez. En de rest is... En ik denk dat nog een hele hoop clubs bij Van Bronckhorst aankloppen. Of hij nog een jaartje of twee wil doorgaan. En als het die jongens zou ik lekker nog een jaartje doorvoetballen. Echt waar? Stoppen kan je altijd nog, joh. Ja, maar hij kan 2 jaar tekenen in een lekker land, met een lekker klimaat. Door. 2 jaar Australië of zo. Natuurlijk. Ja, vind je daar ook niet echt een type voor, wel. En ook echt zakkenvullen in Qatar ook niet. Ja, misschien maar Australië is een prettig land. Dan heb je goed leven en zo. Waren trouwens mensen die de wissel niet helemaal begrepen? Joey Klingenstein uit Maastricht, niet denk ik geblesseerd. Waarom van Bronckhorst? Maar dat moet toch haast wel? Kan niet anders. Ja, nee, ik kreeg sms'jes van mensen die zeiden... Die braaf uit die bal op zijn kop. Die hadden we eigenlijk even terug moeten halen. Ja. Nee. Maar hij liep ook zo weer weg. Zodat hij wou zeggen, dat gebeurt wel vaak heel erg. Dat ik hem op achterhoofd krijg. Van deze... Eén na laatste uitzending moet ik zeggen van VU Oranje. Morgen hebben we nog een compilatieuitzending om de klok van 20:10. Ook om nog even terug te kijken op 4,5 week, Johan, hier in het Koerhaus Den Haag Scheveningen. En dat hebben we het gezellig gehad. Wat was het leuk, hè? Ja. Oh, wat ging dat allemaal goed. Is jou net opgevallen dat de harmonica spelen, dat echt wereldklasse is? Is dat zo? Nou, in Louisiana heb je van dit soort mensen de Cajun en de Seidico, maar hij benadert dat niveau. Ja, jij als muziekdomhoor en die Amsterdamse straatliedjes valt dat niet op. Maar de man is een virtuoos. Nou ja, die pak je nog even mee, virtuoos. Ja, en ik heb er verstand van, hoor. Sorry? Dat je virtuoos bent. Oh, dankjewel. Ja. Dankjewel. En dat is ook wel mooi dat jij met zo'n positief gevoel de allerlaatste uitzending uitgaat, hè? Toch? Ja, nee, maar ik ga hier altijd met een positief gevoel op zitten. Ja, maar ik vind, als we hier gaan zitten zo'n hele maand, dan moet je vrijuit je mening op tafel leggen. En dat geeft soms kleine botsingen.
Dat is niet erg. Het ergste is als je je kijkers minhaft en om de hete brei heen draait. Want dan kun je beter thuis blijven. Ja. Wil je nog wel Wesley Jolante een goed huwelijk toewensen? Nou, die wens ik alle geluk van de wereld. En Jolante heeft een hele goede invloed op hem. En ik hoop dat dat zo blijft. En ik hoop dat het oprechte liefde is. Ja. Nou, dat denk ik ook inderdaad. Ik geef je nog een cadeautje. Ik kwam hier de dassenkoning Tony Tetro tegen. Die zei, Johan, dat kan natuurlijk niet zo doorgaan met al die dassen. Natuurlijk moet nieuwe dassen aanschaffen. Dus met deze voor het nieuwe seizoen. Over 4 weken beginnen we alweer. Nou, ik krijg deze niet open. Kijk, allemaal nieuwe dassen. Dus daar kun jij mee aankomen. De komende tijd. Kun je ze ook inruilen bij hem dat ik geld krijg? Ik weet niet of dat mogelijk is, maar... prachtige dassen, maar... Oh, er zijn er ook bij die ik bij mijn pyjama kan dragen. Ja, die je dus in bed kan dragen. Dus als afscheidscadeautje van Tony. Ja, ik heb de dames allemaal weer een reden gegeven om de man op Vaderdag een das te geven. Ja, je bent opeens weer helemaal in met je das natuurlijk. De coaches er wat van geleerd hebben, want de coaches hebben het creatieve voetbal de nek omgedraaid. Dat bedoel ik. Met hun tactische schaakspel. Ja. En niet meer durven verliezen. En niet meer durven verliezen van de coaches. Dat is weer de schuld van de beleidsbepalers die iedere coach die verliest eruit schoppen. Ja, maar ergens is het er ook doodzonde, want er zijn allemaal kleine aapjes en mannetjes en die hebben eigenlijk alleen maar kunnen genieten van Spanje en niet van Brazilië. Nee, niet... Het klinkt gek, maar ik denk als je die team zonder coach zou spelen, dat we topvoetbal krijgen. Dat denk ik ook. Ja, maar ja, de belangen zijn te groot. Maar zo zit de wereld niet in elkaar. Zou ik maar zeggen, laat dat het motto zijn voor de komende toernooien. Geen coaches meer. Dat zat trouwens in jouw onderwerp nog gisteren. Dat was wel heel grappig weer gisteren. Dat je zei waarom het misging in jouw carrière, omdat er overal een coach was. Dat... trainer. Ja. Maar ja, dat was gebruikelijk schijnbaar. Dat we overal een trainer moeten hebben. Ja. Voor mij is die Spaanse trainer is de enige die alleen maar roep van jongens, doe je best als het veld op gaat. Ja, die Engelse trainer die krijgt 8 miljoen per jaar. En als die gewoon thuis zou blijven het hele jaar, zou die gasten dan nog slechter spelen? Nee,